Wat zei je ook alweer? Zei? Jazeker. Oké. Nee, toch niet dus. Nee, die uitspraak, we doen er daar nog wel een paar. Oké, dat komt wel goed. Dan zijn we ook meteen gewoon begonnen. Dit ding loopt, dus dat is goed. En dan zie ik die cijfertjes oplopen en denk ja, dat is aan het recorden. Want we zitten vandaag in Venlo. In het hoofdkwartier van de PvdA in Limburg. Ja, die zeker. meteen op die manier kan introduceren. Ja, hoe moet ik zeggen? Het is lekker weer buiten. En het is nu overdag, niet zoals gisteren. En het is een iets andere energie. En die gaan we dadelijk allemaal gebruiken om deze podcast te vullen. Want gisteren was het echt gewoon stressen bijna, want ik moet voor de avondklok thuis zijn. Ik was 10 minuten voor tijd thuis. Yes. Dus dit gesprek is iets relaxer. Ja, lekker een beetje mellow, een beetje rustig aan. Ja, daarom. Toch? Vandaag dus het PvdA. Gisteren hadden we Volt en vandaag is dus Jasper aan het woord. De nummer 22 van de lijst. Dat klopt. En ik zei volgens mij gisteren in de podcast, er is een best kleine kans dat jij meteen de Tweede Kamer ingestemd wordt. Wij gaan heel hard voor de voorkeurstemmen natuurlijk vanuit Limburg. Dus dat is de inzet natuurlijk vanuit het Limburgse, moet ik zeggen. En in vorige verkiezingen zie je dat mensen als Martijn van der Helvert bij het CDA, die kunnen op voorkeurstemmen naar binnen komen. En dat is een typisch Limburgse aangelegenheid, want wij houden van stemmen op Limburgers. Dat is nou eenmaal iets wat deze provincie typeert. En dat zal de inzet moeten zijn voor deze verkiezingen. Maar er staat nog iemand hoog op de lijst, hè? Zeker. Achter de naam van Ploemen staat natuurlijk Amsterdam op dit moment. Oké, dat is goed. Dus, maar wij koesteren haar natuurlijk als einde van us, zouden ze in Maastricht zeggen. En, ik spreek geen Limburgs trouwens, hè? Maar je mag gewoon net Limburgs praten. Ik spreek ook geen Maastrichts eigenlijk, maar ik herhaal gewoon wat de Maastrichtenaren altijd zeggen. Dat zal zeker in dat zuidelijke deel van onze provincie echt natuurlijk een enorme impact hebben. Zien we ook in alle peilingen. Die zachte G doet het nou eenmaal goed in Brabant en in Limburg. De likability van onze lijsttrekker, die gaat through the roof daar. Is alleen maar positief. Maar we gaan het niet alleen over haar vandaag hebben, toch? Nee, zeker niet. We gaan het vooral over jou hebben. Ja, gezellig. En jou introduceren. Want net zoals in de podcast van gisteren is het misschien wel handig om een beetje een indeling te maken over dit gesprek. Want de meeste mensen kennen je niet. Zo simpel is het natuurlijk ook. Ik ken jou van de plaatjes op het internet en de teksten die erbij stonden. En ik zal het toch even zeggen, Ron zit hier ook aan tafel. Als jullie de podcast nummer 45 terugluisteren. Ik heb net even opgezocht, want anders ging ik het niet weten. Hebben we al een keer over de PvdA gehad. Alleen toen ging het over de Europese verkiezingen. De provinciale verkiezingen. Oh, we hebben zoveel verkiezingen, mensen. Maar er komen nu dus nieuwe verkiezingen aan. Op 15, 16 en 17 maart. Dus je mag 3 dagen stemmen. Maar we noemen het 17 maart. Dat is een beetje het makkelijke. Dat is het eindpunt namelijk. Daarna kan het niet meer. Nee, inderdaad. Ja, voor de 15e. Als je in het buitenland woont. Ja, zeker. Als je in het buitenland woont kun je nu opsturen. En volgens mij als je 70 plus bent in ons land. Dan kun je per brief stemmen. Mag dat nu al dan? Goeie vraag. Dat weet ik helemaal niet. Ik denk als je per brief kunt stemmen, dan maakt het niet zo uit wanneer je je brief opstuurt. Nee, ik heb volgens mij lijkt mij dat op het moment dat je hem openmaakt, lijkt me relevant om te weten wat iemand gestemd heeft. Ja, dat is wel in de Verenigde Staten mochten mensen al heel veel weken van tevoren stemmen. Ja. En dat tellen ging helemaal perfect daar, toch? Dus soepel. Ja. Ik heb vandaag al gehoord dat Forum voor Democratie zijn twijfels heeft bij de manier waarop we hier gaan tellen. Dat is al heel erg vroeg om... ik zou gewoon optellen. Dat lijkt me het beste eigenlijk. Maar het zal vast heel ingewikkeld zijn, al die cijfertjes bij elkaar zetten. Ja. Dus laten we jou even introduceren. Laten we heel even breed pakken wat de PvdA nou eigenlijk is. Maar de partij bestaat al 75, 100 Zeker. jaar. Dus 75 jaar. Dus dat komt wel goed. En dan heel even kort door een aantal wel belangrijke punten. En het verschil ten opzichte van de podcast van gisteren, buiten het feit dat natuurlijk Volt en PvdA niet twee dezelfde partijen zijn, mensen, is tot we net even iets Limburgers, nu een goed woord gaan verzinnen, schrik, Limburgs gaan houden. Want er spelen natuurlijk heel veel topics, ook gewoon hier in de regio, in de provincie. En daar strijd jij extra voor. Hè? Gewoon net nog iets meer dan voor het nationale misschien wel. Maar we gaan natuurlijk op nationaal stemmen. Maar het is natuurlijk wel fijn als daar wel Limburgers in de Tweede Kamer gaan zitten. Want we zijn daar wel flink ondervertegenwoordigd. Is er vorige week volgens mij uit een staatje dat ik voorbij zag komen...
we hebben 6,5, 7% van de bevolking en we leveren maar 3% van de volksvertegenwoordigers. Dus je bent maar voor de helft vertegenwoordigd. We zijn net zo goed vertegenwoordigd als culturele minderheden. Dat is, en we zijn daarmee zelf een culturele minderheid in de Kamer. Dat is pijnlijk. Ja. Je wil natuurlijk gewoon dat het land goed geregeerd wordt en dat het samen allemaal lekker loopt. Maar het is natuurlijk wel fijn als er gewoon een beetje Limburgse twist in zit. Zo simpel is het. Ja, nou ja, goed. Ik denk dat een land altijd beter bestuurd wordt als je een goede vertegenwoordiging hebt van alle verschillende invalshoeken. En dat is een regionale variant, culturele, gender. Als je verschillende perspectieven hebt, dan uiteindelijk kom je tot de beste oordelen voor een land. Ja, en zoals ik gisteren eigenlijk ook de podcast afsloot, en dan zal ik nu dus even een beetje mee beginnen. En misschien herhaal ik het dadelijk nog een keer. Het is niet zo dat je nu per se moet gaan stemmen op Jasper, als we dadelijk dit gesprek hebben gehad. Het zou fijn zijn, maar het is vooral luister nog meer, kijk nog meer, lees nog meer en verdiep je een beetje over op wie je zou kunnen stemmen en waarom dat je op iemand zou kunnen stemmen. En dit is gewoon een kleine bijdrage daaraan aan die informatie, zodat je een goede keuze zou kunnen maken. Ja. En dan ga vooral, ondanks dat er schijnbaar een pandemie heerst en zo, daar gaan we het vooral niet te veel over hebben vandaag, net zoals gisteren niet. Maar ga vooral stemmen op een manier dat voor jou veilig is. Er zijn dadelijk 3 dagen de tijd. Je hebt dus tijd genoeg. Dus kom niet aan tot het druk was op dat ene moment. Dan plan dat gewoon een beetje fatsoenlijk in. Dus het geeft gewoon genoeg tijd en ruimte om op een veilige manier te gaan stemmen. En maak ook gebruik van die stemmen. Want het zou heel jammer zijn als we onder de cijfers van 4 jaar geleden komen. Hè, want er zat al een dalende trend in. Als we daar nu nog lager in komen, is dat wel heel erg jammer. Je wilt juist meer mensen daar gaan stemmen. Volgens mij vorige 4 jaar geleden 82% opkomst. Ja, nou, dat is dus 18% die niet is gekomen opdagen. Terwijl ik denk... Het was wel een historisch hoge opkomst. Ja. Als het een keer 1 piekje is, dan tellen we die niet mee. Dat doen we binnen de coronamaatregelen ook niet, toch? Nee, dat is waar. Dat is een dalende trend dat je zegt... volgens mij... Ik zou de laatste jaren er even bij pakken, want volgens mij is dat... Dan kun je die dalende trend in opkomst... Of is dat alleen maar provincie en gemeente? Nee, ik zou echt even kijken. De opkomsten bij provinciale statenverkiezingen of gemeentelijke verkiezingen zijn per definitie veel lager. De betrokkenheid bij landelijke politiek is het hoogst. Waarom? Weet ik niet per se. Want op alle niveaus worden hele belangrijke beslissingen genomen. Maar dus de trend is niet per se neerwaarts, zullen we maar zeggen. Qua opkomst dan, hè. Ron gaat gewoon factchecken volgens mij. Yes. Dan zit dat gewoon in mijn hoofd. We zien hier zojuist de opkomstcijfers in de afgelopen jaren. En echt gestegen? 2017 was de hoogste opkomst sinds 1982. Dat is fijn. Dus nu mensen doorzetten. Hou vol. En we kunnen misschien nog wel die 88% uit 1977 bieden als iedereen naar de stembus gaat. Liefst op mij stemt. Maar dat mag ook een willekeurige andere partij van eigen voorkeur zijn natuurlijk. Ik dacht dat je nu iets ging zeggen over een van de andere mensen op onze lijst. Maar... nee. Iedereen zijn eigen keuze natuurlijk. Dat er nog wel. Dat is natuurlijk wel het punt wat ik dus net ook maakte van ga vooral stemmen en lees je vooral in en ga dan stemmen. Maar we gaan eerst beginnen met jouw introductie. Want wij zijn ongeveer even oud volgens mij. Ik ben 36. Ja, ik ben 35. Nou, dan zijn we bijna even oud. Ja. En ik doe nog steeds iets wat minder nuttig is, want in de politiek zitten is echt super nuttig namelijk. Want daarmee kun je dingen echt veranderen. En ik probeer het een beetje vanuit onderin te doen. Maar daar ben je wel ergens aan toegekomen om dat te willen doen. Want het is niet zomaar iets waarvan je denkt, nou, dit gaat mijn beroep zijn vanaf jongs af aan. Hier ga ik alles verlaten. Nee, ik denk dat je daar gelijk in hebt. Het is wel iets wat ik leuk gevonden heb. Ik heb altijd super interessant gevonden over wat gebeurt er nou in de wereld om mij heen. Ik hield altijd van debatteren en van discussies voeren. Ik hield ook veel van cultuur en toneelspelen en andere dingen. Dus op het podium staan vond ik hartstikke tof. En ik kwam erachter dat ik de wereld interessant vond. En als tiener ga je dan daarin verdiepen en kijken. En op school werd het aangeboden om in debatclubs te kunnen zitten. Heb ik gedaan. En van daaruit liep dat proces langzamerhand richting de politiek en jongerenpolitiek. Maar welke school doet dat dan? Het Valuwas College hier in Venlo. Toen nog voor de fusie het Marianum. Maar die boden aan om deel te nemen aan een Europees jeugdparlement, aan het Lagerhuisdebatten. Dus zij waren heel actief. Er waren veel docenten bij betrokken die stimuleerden dat leerlingen daarmee aan de slag gingen. En voor mijzelf was dat het moment om erachter te komen. Je kunt dus naast dat je theater en op de bühne
entertainment kunt creëren, zeg maar. Bestaat er ook een serieuze kant van met elkaar van gedachten wisselen, meningen aan elkaar scherpen. En dat vond ik heel erg boeiend. Maar als dat op school gegeven wordt, is het dan, we gaan een schooldebat houden over wie is de leukste leraar en welke nieuwe speeltoestellen moeten er komen? Nee, dat werd liefst bij jongeren krijg je de meest grote stellingen, dus doodstraf ja of nee, of waarom moeten we in een democratie leven, of wat is het, meer geld naar onderwijs of niet? Nou, niet, meestal. Nou ja, liever zo min mogelijk school was altijd het antwoord, maar met zoveel mogelijk geld. Dus dat was... maar er waren hele mooie discussies. En het is met name dat je vaardigheden oefent, zoals je dat op school met alle vakken natuurlijk probeert te doen. Iedereen, je krijgt wiskunde omdat je leert hoe je met cijfers om moet gaan. En je leert Nederlands om je taalvaardigheid te ontwikkelen. En ik vond het een mooie aanvulling dat ze via zowel het vak Nederlands als via het vak filosofie naar debatvaardigheden, retorica gingen. En dat loonde zich wel, want je zag dat daar een groep mensen die dat leuk vond uitkwam. En er was één jongere politieke organisatie en die ging op de tribune zitten en die zei, vinden jullie dit echt leuk? Kom maar bij ons. En zo was er een monopolie voor één bepaalde jeugdpartij die iedereen naar zich toe probeerde te trekken. Dat is echt gewoon zo'n scout op de tribune die de jonge spelers binnenhaalt. Ja, het was heel makkelijk, want er was maar één voetbalclub. Dat was wel opmerkelijk. En dat was de JOVD. En dan ben je opeens heel politiek. Ja. Want dan worden opeens de thema's dus wat minder narrow. Dat wordt er wat minder op dat schoolse gezet. En dan komt het echt zo van, oké, maar wat... Ja, toen bleek er een wereld te bestaan die politiek was. Want als je 16 bent, of 15 of 16, dan... Ik kom niet uit een politieke familie. Bij ons thuis was er niet al een beeld van... die kant moet je op. Mijn familie, dit zijn allemaal echt van die typische Venlose, Tegelse arbeidersfamilies. Veel kinderen, een eenvoudige baan in de fabriek en... Dus veel geld hadden ze niet. Dus dat was wel een perspectief wat je meebrengt. Maar er was nooit iemand die zei, je moet op een bepaalde partij gaan stemmen of zoiets. En dat maakte ook dat ik een soort van blanco in de wereld van de politiek keek. En dus ook in eerste instantie aanschoof bij een club als de JOVD, wat de jongeren van de VVD zijn. En daar ging je tussen zitten en je dacht, nou ja, dus hier gaan ze discussiëren met elkaar. Hier vindt politiek plaats. En er ontstond aan de ene kant een manier om te debatteren en je vaardigheden te slijpen. En aan de andere kant een bewustwording. Deze mensen vinden niet wat ik vind. Ik ben de ultra linkerflank van deze partij. Of ik zit hier verkeerd. En dat duurde ongeveer 3/4 jaar. Ik denk, ja, zoiets. Toen ik 1 keer naar een congres geweest was van de jongeren van de VVD. Waar ik hele jonge jongens in 3-delig pak zag staan. Die met een dermate dédain over mensen die werkzoekend waren praten, dat ik dacht, maar wacht even, ik moet hier heel snel weg. Of in ieder geval op zoek naar een partij met mensen die dezelfde idealen heeft als ik. En dat was eigenlijk het moment dat ik me voor het eerst echt ging oriënteren. Welke andere partijen zijn er dan? En hoe kunnen we dan zorgen dat er ook jongeren zijn die aan die kant hier in Venlo iets aan te bieden hebben? En toen hebben we met een aantal mensen, die richten hier die jonge socialisten op van de Partij van de Arbeid. Maar je zegt net al, dan zit je dus bij de VVD. Ja, dan doe je die deur daar open en dan denk je, ja, ik voel me hier al eigenlijk niet meer thuis. Ja, in ieder geval, die mensen waren allemaal aardige mensen. Ja, sowieso, maar de ideeën die daaruit kwamen, dat waren niet mijn ideeën. Maar dat is wel zo'n realisatiemoment dat je denkt van oké, ik voel me toch anders dan, of mijn gedachten zijn anders dan wat ik hier eigenlijk voor me geschoteld krijg. En dan switch je eigenlijk om naar van, maar dan ga ik het zelf oprichten hier, want het is hier dus blijkbaar nog niet. Ja, en het mooie was dat er waren een aantal andere jongen die daar al mee bezig waren hier in Venlo. En het mooie aan dat proces is, wat ik gezien heb bij heel veel tieners, die zoekende waren naar hun politieke ideologie. Waar hoor ik dan thuis en bij welke visie pas ik dan? Er was een groep die toen de Jonge Socialisten oprichtte. En degene die toen voorzitter werd, die zit nu als wethouder voor de SP in het Venlose College.
En dus degene die secretaris was, die ging voor het CDA uiteindelijk naar Provinciale Staten. Het waren wel mensen die geïnteresseerd waren in politiek en de wereld wilden veranderen. Maar om nou duidelijk te krijgen welke stroming of welke idealen precies bij jou passen en welke politieke partij daarbij hoort. Ja, dat is echt iets wat bij tieners zich nog moet vormen. En ik vind het ook echt dat we met name jonge politici en jongeren die interesse hebben in de samenleving en de maatschappij ook vooral de kans moeten geven om ergens vol enthousiasme in te gaan en er dan achter te komen. Dit is het echt helemaal niet. Ik moet wat anders gaan doen. Of ik moet bij een andere club om die verandering in de samenleving te creëren die ik wil leveren. Ja, maar dat eerste platform om het überhaupt te leren en te zien dat het bestaat, dat is natuurlijk gewoon, dat moet het begin zijn. En vanuit daar kom je wel inderdaad op een andere plek als je daar meer over wilt weten. En sommigen haken af, ook helemaal prima. En anderen die zeggen van ik ga me hier vol voor. En ik wil het enige doel wat ik heb is minister-president worden. Ik weet niet hoe ik er kom, maar dat is het doel. Ja, maar wat ik mooi vind is dat aangeboden werd op een middelbare school. Ja. En daarmee voor iedereen die op die school zit toegankelijk is. En ik zag datzelfde bij, je hebt daar ook een vooropleiding conservatorium voor mensen die de ambitie hebben om met hun muziekpassie wat te gaan doen. En dansers die door willen groeien en sporters die dat willen doen. En als je dus een middelbare school of ook een basisschool of vervolgonderwijs op een complete manier organiseert. Dus meer dan alleen de vakken leren, woordjes rammen en jaartallen bij geschiedenis uit je kop leren. Dan bied je iets aan mensen waar ze in de rest van hun leven enorm veel profijt van kunnen hebben. En wat ook ervoor zorgt dat iedereen een eerlijke kans krijgt. En dat is voor mij vanuit het perspectief van de Partij van de Arbeid een enorm belangrijk uitgangspunt. Ja, ik ben in mijn hoofd bezig met welk vak hadden wij vroeger ook alweer. Maar er is helemaal geen vak geweest met van dit zijn de politieke partijen. Dus dat een beetje, dat valt onder dat... Ja, maatschappijleer maatschappijleer een beetje, maar dat was niet echt dat die zeiden van dit zijn echt stromingen en hier kun je over nadenken. Het was meer zo van dit bestaat klaar en dan naar het volgende pagina. Je moest het uit je hoofd leren. En dat herinner ik mezelf ook. En pas door het te ervaren, dan wordt het tastbaar. En ik denk dat dat voor veel onderdelen in het onderwijs op dit moment geldt. Je kunt de theorie wel naar je toegeschoven krijgen, maar als je niet ervaart wat het is, als een docent je niet meeneemt in wat nou het nut en de noodzaak is van wat jij aan het doen bent, of de schoonheid of de inspiratie, ja, dan ga je een vak of een bepaalde kwaliteit nooit ontwikkelen of waarderen. Ik zie dat. Ik heb zelf altijd veel gehad met geschiedenis, omdat ik het gewoon toffe verhalen vond die verteld moesten worden. Maar de kwaliteit van een goede leraar betekent zoveel voor je interesse voor een bepaald vak en voor de wens om daar meer van te weten en je daarin te verdiepen. En ik geloof dat dat ook mogelijk is bij beta-vakken. Maar daar lagen nooit mijn competenties. En ik had ook niet de leraar die bij mij het spanningsveld kon creëren om te denken van, wat als die ellips nu eens anders zou zijn gelopen? Nou, ik heb geen idee. Zal wel zijn, dit moet ik invullen en dan heb ik een 10, toch? Ja, dan noemen we dat invullen. Ja, dus, dat. Maar ik zie juist ook, ik had vrienden die wiskunde fantastisch vonden. Die zijn wiskunde gaan studeren daarna. Wat ik fascinerend vond, want ik dacht, die cijfers gaan nooit tegen je terugpraten. En dat is wel leuk, die zijn dan nu weer leraar op datzelfde Valuas College. Maar om te zien dat mensen andere interesses hebben en die kunnen ontwikkelen. En daar is een school zo'n prachtig podium voor. En dat is ook de reden waarom dat ik zeg, laten we nu op dit moment ook investeren in dat onderwijs. Zowel in de basisschool, waar je aan kwaliteit nog veel te winnen hebt. Waar je ook ziet dat de leraren nog salarissen hebben die echt achterblijven bij het voortgezet onderwijs. Terwijl je echt kwaliteit wil bieden over de volle linie. Ja, en ik zou echt zeggen van, ik ben ook heel blij dat mijn eigen partij inmiddels terug is gekomen op het idee dat we een sociaal leenstelsel moeten hebben. Maar dat gewoon iedereen weer moet kunnen studeren met een basisbeurs. En dat we meer naar dat Scandinavische model toe gaan, waarin gewoon leren en kansen grijpen gewoon gratis is. En ook toegankelijk voor iedereen. En dat is een kernwaarde waar ik van hoop dat we nog jaren profijt van gaan hebben. Ja, ik hoor hier al een beetje die campagne erin, hoor. Het is geen aanval op jou, maar ik moet meer sturen. Nee, het is, want daar wil ik wel op inhaken. Want we gaan daar echt wel terug even naar hoe jij je ontwikkeld hebt daarin, vanuit die schoolkant.
Maar wat jij nu zegt, dat leren, dat vinden we natuurlijk al jaren in Nederland heel belangrijk. We willen tot een kenniseconomie zijn en we moeten daar vooral inzetten. Maar we maken het eigenlijk alleen maar steeds moeilijker. 3 jaar geleden, inmiddels 5 jaar geleden, wilde ik terug naar school. En ik kreeg gewoon van een duo te horen, ja, je bent te oud. Je krijgt geen geld. Ja. Ik zei, wat de hel? Ik heb nooit gestudeerd. Ik heb namelijk een bolopleiding of een BBL-opleiding gedaan. Dus ik heb eigenlijk vanaf mijn 17e gewerkt. En ik kreeg daar school bij. En daarmee heb ik een diploma gehaald. Dus ik heb nooit hoeven te lenen, want daar was ik te jong voor. Ik kreeg geen OV, want ik was te jong. En ik had werk en allemaal van dat soort geintjes. Dan ga je jarenlang, 10 jaar lang werken. En op een gegeven moment kom je in je punt van je leven. Ja, ik wil iets anders gaan doen. Ik moet iets anders gaan doen. Ik vind nu belangrijk in mijn leven om iets anders te gaan doen. En dan klop je aan en zegt eigenlijk de staat, ja nee, dat is nu, jouw leeftijd is nu verkeerd. Dus ik denk, ja, maar als je nu zegt eigenlijk, iedereen die begint met studeren, hier is een pakje geld. Als je dat nou op je 17e inzet of op je 35e inzet, maakt eigenlijk niet uit. Maar het staat klaar voor je en beslis maar wanneer jij er klaar voor bent en dan gaan we je helpen. Dat, volgens mij doet bijna geen enkel werelddeel dat. Maar dat zei van, ik denk dat dat zou best wel de juiste optie zijn om dat te studeren. Ik zou zeggen Denemarken, want daar is dat dus wel zo. En beter gezegd, dan is het niet een potje geld wat voor je klaar staat, maar kun je gewoon de keuze maken als jij werkt om op een gegeven moment een beslissing te nemen dat je je wil omscholen en naar een andere discipline toe wil gaan. En dan kan dat. Ja. Het is natuurlijk niet de bedoeling dat we iedereen voor eeuwig in de schoolbank houden, absoluut niet. Maar juist om in een zeer snel veranderende samenleving, waarin het zomaar kan dat er een hele sector weggedigitaliseerd wordt, of dat er economische omstandigheden zijn die enorme impact hebben op de samenleving. Kijk naar de crisis waar we vandaag in zitten. En dat moet gefaciliteerd worden, dat mensen dan kunnen kiezen en zeggen, ik maak in de komende jaren een overstap. En dat hoeft mij niet iets te kosten. Want uiteindelijk levert dit de samenleving wat op natuurlijk. En niet, het is heel vreemd dat je zegt van, ja, maar jij moet investeren omdat het jou iets brengt. Terwijl we moeten durven kijken naar wat brengt het ons als samenleving, als gemeenschap. En dat is natuurlijk enorm veel. Als jij iets kunt gaan doen waar wij met z'n allen profijt van hebben, omdat je in een sector zit waar je geen bewegingsruimte meer in hebt of waar geen kansen meer in zitten. Ja, waarom houden we onszelf als samenleving tegen om dat weer af te schuiven op het individu? Ja, nou, nu heb ik het geluk dat mijn ouders me heel erg supporten. En die zeiden, ja, je hebt ook nooit gestudeerd, dus nu gaan we je nu helpen met die studie. Dus daar ben ik nog steeds heel dankbaar voor. Maar daardoor ben ik dus kunnen gaan studeren en ook mijn focus op studeren. Niet dan langs nog allemaal baantjes moeten hebben om te kunnen overleven. Want dan wordt de stress natuurlijk ook weer anders. Ja, gigantisch. En dat zie je natuurlijk nu juist heel erg bij studenten, tot ze een lening aangaan die eigenlijk onbetaalbaar is. Op lange termijn. En je moet echt wel een hele goede baan hebben, wil je dat een beetje kunnen terugbetalen. Nu zitten er ook wel weer goede structuren in. Je hoeft niet alles terug te betalen en het is afhankelijk van je inkomen en dat soort dingen. Maar het is natuurlijk wel fijn als je die druk niet zo hebt en tot er niet meteen op zit van, ja, je moet dit jaar afstuderen, want anders moet je opeens alles terugbetalen en je moet... Ja. Er zijn andere manieren voor. Nee, maar en ik gun iedereen een liefdevolle ouders zoals jij die hebt, die zeggen van, nou, als het erop aankomt, wij gaan jou steunen, wij gaan jou helpen. Maar de bittere realiteit is dat er heel veel liefdevolle ouders zijn, maar dat niet iedereen de middelen heeft om dat te kunnen doen. En daarvoor zouden wij juist als samenleving moeten staan, dat je zegt van, oké, maar wij faciliteren dit voor iedereen. Ja. Maar dan ga je die debatten aan en dan vind je een beetje je route in van, oké, ik wil niet bij de VVD, maar ik wil toch ergens anders. En daar is dan ook weer een versplintering in geweest, zoals je net zegt. Iedereen heeft een beetje zijn eigen pad gekozen. Maar dan is dan wel de volgende opleiding staat dan weer klaar voor je, neem ik aan. Ja, dat wat was dan je keuze? Ik ging geschiedenis studeren in Nijmegen. Daar ben ik begonnen in 2003, volgens mij. Toen pakte ik voor het eerst de Maaslijn naar Nijmegen. En ook toen al, bij Moca Middelaar pasten er geen studenten meer in die lijn. Moesten wel weer mensen achterlaten die te laat kwamen voor hun colleges. Dus laten we heel eerlijk zijn, na 17 jaar is daar niet zo heel veel veranderd. Maar geschiedenis en... mijn ouders hadden allebei niet gestudeerd. Mijn vader was begonnen te werken na de HAVO. En mijn moeder, die heeft een halfjaartje iets gestudeerd. En toen is zij ook gaan werken. Dus het was een wereld die bij ons thuis in ieder geval niet bekend was. Het was ook hoe je studiekeuze... En voor mijn moeder was studeren altijd iets super romantisch. Ze kwamen allebei uit
pittige arbeidersgezinnen, zullen we maar zeggen. Dus waar het ook echt niet makkelijk was. En daar zat dus een zekere mate van romantiek. De universiteit als mekka van kennis en als... daar gebeurt het. Daar zitten de grootste geleerden van Nederland bij elkaar om met elkaar ideeën uit te wisselen, inspiratie te delen. Toch een stukje verdieping te hebben. Had jij diezelfde gedachte of hoor ik hier al in totdat het een enige twist heeft gekregen? Daarna wel. Wat het voor mij met name... Ja, ik wist niet wat ik kon verwachten. Ik had geen idee, ik had ook geen referentiekader. En heel eerlijk, in het laatste jaar van de middelbare school, als je dan die keuze moet maken van welke richting wil ik dan nu uit? Je staat met een groot vraagteken op je voorhoofd en je hebt niet echt een beeld bij allemaal die studies die zich aan voorbij zijn gekomen. Wat is nou cultuur, wetenschappen of geschiedenis kun je nog ongeveer bedenken. Dat is alles wat hiervoor was. Maar hoe maak je dan een keuze? Ik was hier wel goed in dit vak en Nijmegen is overzichtelijk vanuit Venlo. Dus dat is nog net binnen de bandbreedte van wat je zelf... Dat kun je reizen. Ja, precies. Dus ik hoefde niet meteen op kamers als 18-jarige. En dat was toch dat je binnen die veilige sfeer een keuze maakt. Ja, ik heb ook gewoon vanaf dag 1 gezegd op een gegeven moment, ik word leraar. Want mijn ouders waren leraar en in de familie zijn veel leraren. Dus dan word je leraar. En 2 weken voordat we moesten kiezen, zei ik detailhandel. Het ligt heel dicht bij elkaar, zullen we maar zeggen. Dus, maar dat is het natuurlijk ook, dat kiezen van je werk of van je toekomstige job op je 16, 17, 18e is best vreemd. Want je bent helemaal nog niet doorontwikkeld met allemaal dingen die je voor je hebt geschoten gekregen. Je kijkt gewoon naar je eigen circle. En... Ja, precies. Ik hoorde laatst een specialist op het gebied van tieneropvoeding, waar wij naar het luisteren waren thuis, omdat wij 2 dochters hebben in een tienerleeftijd. Je probeert alle kennis naar je toe te halen die je kunt gebruiken in deze fase. En ik hoorde zeggen, de meest genoemde reden waarom dat jongeren kiezen voor een bepaalde studierichting, omdat ze iemand kennen die dat al gedaan heeft, of omdat een van hun vrienden dat ook gaat doen. Dat is dan de diepgravende reden waarom dat mensen hun toekomst naar een bepaalde richting verleggen. En ik snap dat wel. Want als jij op 4 of 5 HAVO zit of op 5 of 6 VWO, de belangrijkste dingen in de wereld zijn, wanneer is het vrijdag? En kan ik met mijn leeftijdsgenoten weer op stap gaan? Dat is tegenwoordig helemaal een drama natuurlijk. Maar je bent bezig met je onderlinge verhoudingen. Met hoe ontwikkel jij jezelf en hoe verhoud je je als individu los van je ouders tot de rest van de wereld? Die hele studie zal je op dat moment... in ieder geval staat niet op keuze of focus naar punt nummer 1. Nee, maar dan ga je wel geschiedenis kiezen. En dan blijf je ook nog travelen. Dus dat is gewoon iedere dag even die trein instappen, tot rust komen en niet je boeken erbij moeten hebben. Ja, ik weet niet of jij wel eens in de Maasvlakte gezeten hebt, maar daar heeft niemand rust. Ik heb altijd zo'n koptelefoon opgehad. Ik was altijd van Reuven naar Roermond, dus dat was maar een heel klein stukje. Maar ik had mijn koptelefoon altijd op en het was heerlijk rustig. Maar ik hoef ook niet te studeren, dus dat scheelde. Maar dan kies je om dat te gaan doen. En hoe lang duurt dan zo'n opleiding? In mijn geval heel lang. Ik ben na 2 jaar heb ik een switch gemaakt. Ben ik naar Amsterdam gegaan, naar de filmacademie. Ben ik daar productie gaan doen. Dat was een hartstikke mooie 1,5 jaar. Om daarna weer terug te gaan naar geschiedenis. Dus zo kun je heel je leven studeren. Tot je 25ste in ieder geval, in mijn geval. Beetje afhankelijk van hoe oud je wordt, is dat misschien wel je hele leven. En voor anderen is dat een kwart van zijn leven. En anders zit er ergens tussenin. Ja, dus na dat mooie avontuur dan in Amsterdam met filmmakers en camera's en geluidsmensen en allemaal hele toffe dingen. Kwam ik op mijn 25ste in een situatie, en toen zat ik al wat langer ook hier in de lokale politiek, maar toen kwamen we bij elkaar met een groep vrienden en wilden we een bedrijfje beginnen. En ja, dat was een fantastisch avontuur ook weer, waar je met z'n allen, we gingen het muziekonderwijs verbeteren en digitaliseren. En we hebben hele grote greenscreen studio's gebouwd en filmscripts en 25-delige videoseries gebouwd in 2 jaar tijd. En dat vrat alle energie op, waardoor ik vergat af te studeren. Jullie mensen kunnen je niet zien, maar ik hou mijn schouders op en ik denk, afstuderen is maar, ja. Is een manier. Het hoeft niet per se.
Ik adviseer iedereen om het wel te doen. Al is het maar omdat je daarna heel lang afbetaalt aan die kosten voor die studie. Ja, dat voordeel had ik, dat ik dat niet hoefde te doen. Ik ben inderdaad bewust niet afgestudeerd namelijk. Ja, maar daardoor... door zelf de verantwoordelijkheid te krijgen over hoe werkt dan een bedrijf, hoe zet je alles in elkaar, hoe ga je mee aan de slag, ja, kreeg je heel veel vrijheid en ook heel veel uitdagingen. En leverde je een prachtig product op en kwam je erachter dat je nooit marketing gestudeerd had. En dat je het product wel weggezet kreeg in een bepaalde regio en daarna weer niet. En ondertussen had ik ook de ruimte om mijn politiek verder te ontwikkelen. En ja, waren er heel veel zaken die naast elkaar dynamiek gaven. Ik speelde heel veel theater op dat moment. Ik stond zelf ook veel op de bühne. Dus daarmee had ik in mijn leven heel veel verschillende zaken waar ik heel enthousiast van werd en waar ik heel creatief mee aan de slag kon. Maar je zegt al, dan doe je dus eigenlijk een studie, dan heb je je eigen bedrijf, dan ben je nog je passies aan het invullen en dan langs staat er nog zo'n kopje politiek. Dat wel ergens een plek moet krijgen in dat geheel. Dan voelt het voor mij dat jij zegt van nou, ik heb niet eigenlijk meteen een keuze gemaakt, ik wil de politiek in. Nee, het was meer van, ik wil eerst leven. Absoluut. Ik denk dat ik ergens rond mijn 18e, toen ik van de middelbare school afkwam en ging studeren en in echt een nieuwe fase van je leven terechtkomt. En vanaf dat moment moet je het grotendeels zelf rooien en moet je ontdekken hoe dat is om met je eigen geld om te gaan en aan het eind van de maand toch echt... de maand duurt te lang. Ja, hoe gaan we dit dan met z'n allen oplossen? En erachter te komen dat de kamers in Amsterdam ongelooflijk duur zijn. Je mag vloeken in de podcast hoor. Dat is hartstikke... Nou ja, goed. Ik denk dat iedereen die ooit gehuurd heeft in Amsterdam durft te vloeken bij de prijzen die je daar betaalt. Dus dat is een proces wat persoonlijke ontwikkeling is. En dat is los van carrière of hobby's of passies. En ik geloof dat we daar in de samenleving ook wel heel vaak aan voorbij gaan. Hoe persoonlijke ontwikkeling ook zijn eigen proces en dynamiek moet kunnen hebben. En dat niet alleen resultaten en cijfers of prestaties de maatstaaf moeten zijn waarin we elkaar beoordelen. Want ik zie dat met name als je naar tieners kijkt. Ik vind dat er heel veel focus ligt op hoe presteren ze op school. Hoe doen ze het bij anderen op de muziek of bij de voetbalclub of weet ik veel waar. Terwijl als tiener moet je met name zorgen dat die hersenreorganisatie die plaatsvindt in die puberteit, dat brein, de manier waarop het zich ontwikkelt, dat je daar een beetje lekker doorheen komt. Zonder dat je in een depressie zit of met een eetstoornis of aan de rafelranden van de maatschappij terecht bent gekomen. Omdat je niet wist hoe je daarmee om moet gaan. Dus ja, ik vind dat we daar ook als samenleving, ook naar die menselijke aspecten die er zijn, dat we daar veel meer naar kunnen kijken. Ja, ze vergeten ook vaak dat vak te geven op school. Dus we leren inderdaad allemaal van die standaard vakken. Ja. Behalve, hoe kun je leven? Wat is dat? Weet je? Wat houdt dat in? En hoe kun je überhaupt een agenda plannen? Dat weten de meesten ook nog steeds niet. Toch denk, dat zijn allemaal van die basisdingetjes. Zijn best handige tools om te weten als je op een gegeven moment wat verder komt. Ja, want dan krijg je ook ruimte in. Ja, als je ruimte maakt in je agenda, krijg je ook ruimte in je leven om na te denken over dingen. Ja, precies. En dan nog de vraag of je een tiener waarin het planningsdeel van het brein zich echt aan het ontwikkelen is in die periode. In hoeverre je die kunt vragen om dat al goed te doen. Ja. Je kunt wel tools bieden om dat te ontwikkelen, maar je hoeft het niet van ze te verwachten. Net zo min als, ik hoorde een fantastische, ik kreeg allemaal uitleg hoe de tiener functioneert recent dus. Dat het dag-nachtritme zich herorganiseert in het brein, waardoor een tiener dus heel moeilijk uit bed komt. En dat eigenlijk super vreemd is dat je een tiener voor 9 uur les probeert te geven, omdat er helemaal niks in het hoofd kan tegen die tijd. Iemand van 35 proberen les te geven om 9 uur 's ochtends. Ja, sorry, tot mijn werk aanval, maar die probeerde dat ook. En ik heb dan ook gereageerd, ja, iedereen zijn levensritme is anders. Ik werk heel goed na 12 uur en niet voor 12 uur. Dus bijna al mijn afspraken zijn altijd na 12 uur en niet voor 12 uur. Als je op een gegeven moment weet van jezelf, dan kun je daar je leven op inrichten en kun je ook veel lekkerder voor jezelf door die dag heen komen. Exact. En anderen die zeggen, maar ik ben heel goed om 8 uur 's ochtends. Nee, top voor jou, moet je vooral doen. Maar laat mij met rust. Zullen we het allemaal op één afspreken? Ja, exact. Maar dat is ook goed dat je dan een beetje die balans hebt. En ik heb dat op school ook vaker gezegd. En ook daar bij die leerkrachten proberen te duiden. Ja, als je wat ouder bent, dan kom op. En zeker tegen die Belgen. Van zeggen, sommige jongeren, jij probeert inderdaad om 9 uur 's ochtends les te geven. Die jongen die
is aan het gamen tot 4, 5 uur 's ochtends. Want dat is namelijk zijn leven. Ja. Maar vergeet niet, we studeren natuurlijk music management. Er zit muziek in dat spel. Als hij straks met gamers om tafel kan gaan zitten en kan vertellen hoe dat werkt, dan heeft hij een baan, hè? En die baan die begint pas om 10 uur 's avonds. Want die gamers zijn ook pas om 10 uur 's avonds bezig. Er is niks mis mee om niet in dat vaste lijntje te zitten. Terwijl die bestraft wordt op school met, je bent nooit op tijd. Terwijl ik denk, laat ik het zo zeggen. Er zijn heel veel verschillende manieren om je leven te ontwikkelen. En ik denk dat een van de belangrijkste zaken is dat je rekening houdt met de ontwikkeling waar iedereen in zit. Met als doel om een zo gezond en prettig mogelijk levensstijl aan te bieden en daar ook bij te helpen. En het is wel heel goed dat je iemand leert dat permanent bij McDonald's eten niet de beste levenskeuze is. En dat iets meer groenten en fruit en af en toe naar buiten toe om frisse lucht te halen. Dat wel de zaken zijn die je helpen in het leven. Ja. Luister vooral de podcast met Jimmy Joy terug over gezond eten. Dan ben je voor jezelf dus ook aan het zoeken van wat is die balans op je 25 en dan na. Waarom dan toch een stap maken richting de politiek en dus ook meer het gaan uitvoeren? Dus niet alleen maar het discussie voeren en dat soort dingen. Maar... Het was een samenloop van omstandigheden, om het maar zo te noemen. Binnen mijn studie werd gevraagd om een stage minor te gaan doen. Dat mocht bij een politieke partij. En toen zitten we bij geschiedenis after de filmacademie, zeg maar. Nee, maar die volg ik nog. Maar waarom dan? Waarom mag dat bij een politieke partij? Als je politieke geschiedenis als invalshoek neemt, dan is het te verantwoorden waarom dat je op die manier stage gaat lopen. Zeker omdat je... kijk, iedereen wil altijd heel graag naar de Tweede Kamer en veel dingen weten van de Tweede Kamer. Dus je ziet daar, de stagiaires zijn niet aan te slepen, want iedereen wil daar heel graag kijken hoe dat allemaal functioneert. En iedere partij zit vol met enthousiasme en jonge mensen die zich het vuur onder de schenen uitrennen om maar aan te tonen dat zij daar ook thuis horen. Maar dat doen er maar weinig bij de gemeentelijke politiek, kan ik je vertellen. Terwijl die bestuurslaag heel veel capaciteit vraagt en ook lekker dicht op de mensen staat. En dat was voor mij, ik wilde wel hier in Venlo gaan kijken, van de stad waar ik zelf geboren ben. Hoe werkt dit hier nu? Hoe zit het dan in elkaar? Want al was ik geïnteresseerd in debatteren, ik had 0,0 verstand van lokale politiek. Hoe het in elkaar staat, wat daar gebeurde. Ik had ook geen idee waar ze het over hadden. Ja, ik snapte wel dat ze dan over het zwembad en de bibliotheek gingen. Dat was nog ongeveer te bevatten, maar dat er in een stad als Venlo 400 miljoen wordt verspijkerd in een jaar, dat is heel veel geld. En je komt er pas achter hoe complex lokaal besturen is op het moment dat je dan mag kijken. En ik ging daar kijken en dat was ergens in 2008, denk ik. En dat was net een jaar voor de verkiezingen. En het was een hele mooie tijd ook meteen. Ja, het was, ik vond het was super interessant. Het was een hele boeiende periode. En ik kwam gewoon om te kijken en hoe ben ik hierin, wat kan ik hiervan leren? En bij de PvdA Venlo dachten ze, mooi, daar is iemand voor op de lijst. Ook een manier. Ja, nou ja, goed. Want dat is ook wat je natuurlijk bij politieke partijen ziet, en zeker lokaal. De behoefte aan jonge mensen die zich willen verdiepen in de maatschappij, in maatschappelijke vraagstukken. Ja, die behoefte is bij lokale partijen enorm groot. En dat zien we over alle partijen heen trouwens. Dus niet dat de Partij van de Arbeid daar uniek in is. Maar ja, het zorgde er wel voor dat ze meteen vroegen van, wil je meedoen? En dat leek me wel leuk. Gaan we gewoon doen, waarom niet? Ja. Gewoon, ja. En dan leer je dat je met je kop op een poster kunt staan een jaar later bij herindelingsverkiezingen. Dus het voordeel van herindelingsverkiezingen was dat er maar 5 gemeentes in het land waren die in november toen deelnamen aan de verkiezingen. Waardoor het hele partijapparaat van de grote partijen zich stort op die 5 afdelingen die aan de verkiezingen deelnemen. En de toenmalig voorzitter, Lilianne Ploemen, was daardoor heel veel in Venlo met haar team. En dat gaf natuurlijk een hele speciale beleving van politiek. Want in één keer werd die lokale politiek
super landelijk. En kwamen er 3, 4, 5 ministers van de Partij van de Arbeid hier naartoe om werkbezoeken af te leggen en om te kijken en te helpen. En ja, daardoor werd landelijk en lokaal in één keer heel erg met elkaar verbonden. En voor een student was het een fascinerende periode. En ik mocht tijd vrijmaken vanuit mijn studie om te ondersteunen in die periode. Dus ja, ik zat in dit PvdA-huis, dat toen nog op een andere locatie lag. Maar ja, je kon voltijds eigenlijk met politiek bezig zijn. En dat zorgde dat je in die heerlijke dynamiek zit, die verkiezingen ook wel kunnen zijn. Ja, we zitten natuurlijk nu midden in die verkiezingscampagne. Die heb je dus nu al een paar keer meegemaakt. Ja. Dus je weet een beetje wat de klappen van de zweep zijn daarin. Ja. Maar je zegt al, toen was het natuurlijk voor de gemeente. Toen kwam je bij de gemeente een plekje aan het verrijken? Ik kwam op plek 9 te staan, dus dat is ver genoeg weg om net niet gekozen te worden. En dicht genoeg bij om heel hard te rennen. Slimme plek. Ja, dat hadden ze slim bekeken daar bij de Partij van de Arbeid. En het was met name vol enthousiasme ervoor gaan. Ik kwam net niet aan de voorkeursdrempel, dus voor jezelf was je uitermate... Ja, ik was heel erg tevreden met het resultaat wat ik gehaald had. Ook al zat ik niet in de gemeenteraad. Maar ik had wel een super toffe tijd meegemaakt waarin we met z'n allen... Ja, waarin je echt wel een team bent. Want in verkiezingstijd moet je heel veel met elkaar organiseren. Heel veel praktische zaken als wie plakt de posters. En wie zorgt dat er bij de drukker ook een ontwerp ligt. Maar ook de debatten voorbereiden, de inhoudelijke keuzes. En als je daar de volle tijd voor hebt om daarbij betrokken te zijn... Ja, dan raad ik iedereen aan, ongeacht je politiek... Ga naar een politieke partij en doe daarin mee. Want je leert enorm veel. Volgens mij aan de ene kant in het organiseren van campagnes en evenementen. Want dat is de ene kant van het proces natuurlijk. Aan de andere kant leer je heel veel politiek. Maar het is, in beide kanten is het heel erg boeiend en fascinerend. Maar dan heb je het zo van dichtbij meegemaakt. Dan ben je ondertussen die studie aan het proberen af te ronden. Ja. Wat is dan de volgende stap dan in die tijdlijn? Want dan heb je daar eigenlijk al een beetje aan geproefd. Ja. En je hebt ook nog ergens dat geschiedenisbagage op je rug dragen. Dat jaar daarna, dus dan ben je niet gekozen. Dat was een soort van 2010 is dat het jaar dat ik 80 of 90 theatervoorstellingen speelde op de bühne. Dus ik had heel veel te doen. Een beetje afleiding. Ja, een beetje afleiding. Dus dat was ook een heel goed excuus om op een gegeven moment te zeggen... ja, ik zit zo vol en die studie, ik krijg het niet allemaal gebolwerkt. En daaruit voortkwam toen dat bedrijfje dat we aan het oprichten waren. Dus dat zorgde ervoor dat er een soort van punt... ik word serieus in het leven ging ontstaan. En dat ik ook een bewuste keuze maakte van oké, nadat ik allemaal die optredens had gedaan, ik ben klaar met theaterspelen. Dus ik had zoveel gespeeld als amateur, ook met de grootste hoeveelheid publiek die je hier in de regio kunt hebben. Nu moet ik serieus worden in het leven. Ik wil op mijn eigen benen staan. Ik ben 25. Ik wil geld gaan verdienen en een eigen huis hebben en alles voor mezelf kunnen organiseren. En daar ben ik in 2010 toen mee begonnen. Ja, maar dan probeer je dat. Dan ga je dat doen met alle passie die je hebt. Laten we niet te veel in het bedrijfsleven daarin instappen. Maar op een gegeven moment komt dan weer dat punt dat je denkt van... nou, ik wil toch wel meer doen in die politiek dan. Ja. Nou, en dat is wat ik met name... ik bleef daarin betrokken. Want ik merkte wel dat het enthousiasme van deelgenomen hebben in dit proces... maakte dat ik zei van, ik ga in Venlo met alle jonge mensen die daar waren op dat moment... een club oprichten, Door Rood noemden wij onszelf... Want de jonge socialisten die mogen maar tot 27. En wij dachten, ja, maar we pakken lekker tot 35 of zelfs tot 40 of zoiets. Veel energie. Daar hadden we een iets grotere groep. En wij gaan ons bemoeien met bijvoorbeeld het landelijk verkiezingsprogramma. Wij gaan proberen op grote schaal dingen te veranderen. Dus op dat moment gingen wij spontaan het conceptverkiezingsprogramma lezen en zeiden, wat willen we hier nou aan veranderen? Wat zou jij nou willen veranderen? En toen zaten we met een groep van 10 ongeveer aan tafel. Oké, kom maar, gaan we gewoon schrijven. Want wij mogen dit als leden van een politieke partij. Je mag de landelijke koers mee veranderen. En dat was ook wel een moment dat je je bewust was van, dus die mogelijkheden zijn er ook in een partij. Je kunt niet alleen maar op
posters plakken, zeg maar. Maar je mag ook de grote dingen proberen aan te passen. En toen hebben we volgens mij wel 25 aanpassingen op het verkiezingsprogramma geschreven. En tot onze grote verbazing werden er 8 meteen overgenomen. Dus die werden meteen aangenomen. En mochten we er ook een paar verdedigen op het congres. En dat was het eerste keer dat ik echt naar voren toe stapte en zei van oké, ik ga op dat grote podium staan tijdens een congres van de Partij van de Arbeid landelijk. Ik zag voor me zat Job Cohen, ik weet dat nog goed, die zat zo in die eerste stoel, weet je. Dan wordt het in één keer heel serieus. Toen ging ik vertellen dat ik vond dat het Koningshuis ook belasting moest betalen. En dat we daarvan overtuigd waren en dat in het verkiezingsprogramma moest komen. Stilte in de zaal. Nee, het was de eerste. Er waren veel speeches geweest die allemaal daarna eigenlijk een beetje een stille dood storven. Maar belasting betalen voor het Koningshuis kon op veel enthousiasme rekenen van de PvdA-leden toen. En dat werd aangenomen. En dat was aan de ene kant een inhoudelijk succes. Maar wij hadden ook ervoor gezorgd dat we een journalist van Dagblad de Limburger meenamen die dag. En die maakte een foto en dat eindigde op de regionale voorpagina. Hallo Den Haag, hier is Venlo. Over het enthousiasme dat je als jonge leden van een politieke partij kunt hebben om iets te willen veranderen. En dat stukje, we willen het eerlijker maken vanuit onze provinciale Noord-Limburgse kant. En je kunt ook meedoen. Ja, dat was een besef, dat was fantastisch. En toen daarna provinciale statenverkiezingen eraan gingen komen, dacht ik, ja, dan moet het wel overal leuk zijn in de politiek. Dan ga ik ook naar de provincie toe. Want dan krijg je dus eigenlijk de dynamiek die je net noemt. Het feit dat je er al een keer aan geproefd hebt. Het feit dat je dus eigenlijk ziet dat je ook echt dingen mee kan maken, mee creëren, mee kan schrijven. En dan is de stap dus, ja, maar dan gaan we het ook uitvoeren ook. Hè? Dus het feit dat je dus de provinciaal aanpakt. Provinciaal is natuurlijk ook iets wat... waar we natuurlijk ook hier voor zitten, zou ik het zo zeggen. Hè? Het Limburgse, dat zit in je DNA, in je bloed. Ja. Dat spat er ook van af. Maar dan ga je de Limburgers vertellen dat Limburg zou kunnen veranderen. Ja. In plaats van heel Nederland gaan vertellen dat, hey, Limburg is er ook nog. Ja, ja je gaat met name eerst een traject van interne selectie in. En maar je bent niet meteen verkozen? Nee. Oh, maar het stond op de voorpagina. Was dat niet genoeg? Zo van, dit is mijn cv. Nou, het was wel het visitekaartje waarmee ik door de kandidaatstellingscommissie op plaats 5 werd gezet. Maar ook voor het eerst dat mijn afdeling, de Venlose afdeling, zei, ja, maar jij moet eigenlijk nog een plaats hoger. En dat ik dacht van, oké, kan dat dan ook? Dus in een ledendemocratie kun je dan met elkaar zeggen, ja, we gaan proberen toch een stapje hoger te komen. Want er zaten mensen die al heel lang in PS zaten, in de Provinciale Staten. En toen hebben we dat geprobeerd om een stapje hoger te komen op die lijst. En dat was voor mij voor het eerst dat ik interne partijdemocratie heb ervaren. Want toen mochten we nog per afdeling stemmen. Iedere afdeling had zijn eigen hoeveelheid stemmen. En we wonnen met 24 tegen 22. Dat is ruim genoeg. Dat is met de hakken over de sloot. Maar precies genoeg om die verandering te realiseren. En dat je dus ook zag van oké, van Kerkrade tot aan Mook en Middelaar. Iedere afdeling doet mee en heeft zijn eigen visie en inspraak. En die conflicteren wel eens met elkaar. En dan moet je dus ook deals met elkaar samenwerken om bepaalde veranderingen te realiseren. Maar dan krijg je het stukje samenwerken. Maar aan de andere kant, jij wilt die plek omhoog. Ja. Deze regio wilt jou een plek omhoog zetten. En dan moet je bondgenoten vinden. En in dat geval, ja, toen stemden we nog per afdeling. Dus toen ging Venlo met Maastricht in overleg. Dat was de grootste afdeling. Die hadden dus de meeste stemmen. Om te kijken of we dat met elkaar... Of zij hetzelfde zagen in mij als dat de Venlose afdeling. Want ja, voor je eigen parochie preken is nooit zo heel moeilijk. Maar daar zij zagen ook van, ja, verjonging is belangrijk. Zie je toch in een studentenstad een afdeling die meer gericht is op jeugd en diversiteit. En die vonden dat belangrijk en die hebben ervoor gezorgd dat ik toen die plek omhoog ben gekomen. En toen net niet gekozen ben. Want dat is ook de realiteit geworden. Dus het maakt niet zoveel uitgemaakt als nou 3 of 4 was geweest. Het maakt uiteindelijk precies dat verschil uit. Namelijk dat een jaar later, toen we Tweede Kamerverkiezingen hadden. En er een van de PvdA'ers die in de Provinciale Staten zat doorschoof naar de Tweede Kamer. Zo. Dat er een plekje voor mij vrij kwam. Maar dat werkt natuurlijk ook op die manier. Hè?
Ja, dus dan schuif je op. En in dit geval was het Selçuk Öztürk, een van de oprichters van DENK. Die schoof door naar de Tweede Kamer. Ook een legendarische carrière daarmee gemaakt. Als je tijd hebt, kom in deze podcast. Ik wil echt een keer met je praten. Maar dat is natuurlijk inderdaad wel zo van de stappen van gemeente naar provincie naar landelijk zijn ook best logisch eigenlijk. Want je leert in ieder onderdeel weer iets. Ja. En dat neem je weer mee. Ja. Absoluut. De provincie staat vaak voor mensen nog het meest ver af van hun belevingswereld. Van wat doet die provincie nou? Kijk, bij een gemeente kun je nog zeggen, als de stoeptegels scheef liggen, dat is de schuld van de gemeente. Dus dan weet je waar ze mee bezig zijn. En bij de regering, die zie je regelmatig op tv. Dus die beslissingen zijn ook duidelijk. Maar die provincie die zich eigenlijk bezighoudt met natuur, omgeving, met de balans tussen goede bereikbaarheid in de regio. Maar wat interesseert jou? Wie die weg beheert nou? Of dat nou de gemeente, de provincie of het Rijk is. Als er maar een weg is. En dat was wel een interessante bestuurslaag. Enerzijds om het politieke handwerk te leren. Dus hoe zorg je voor meerderheden? Hoe weet je hoe je beleid moet veranderen? En van de andere kant is het wel een bestuurslaag die je altijd moet uitleggen. Je moet altijd zeggen van, de reden waarom dat ik in die provincie zit, is omdat je daar wel degelijk iets van verschil kunt maken voor mensen in Limburg. Of het nou gaat over verkeersveiligheid of meer natuur of minder natuur of beter bedrijvigheid in de regio. Ja, dat zijn toch de redenen waarom dat je je daar inzet. Want dat is nog steeds ook gewoon je werk nu, hè? Je zit in de... Ik ben fractievoorzitter in Provinciale Staten, dat klopt. Maar net zoals een gemeenteraadslid doe je dat part-time. Okay. Je hebt nog een echte baan, zeg maar, daarnaast. Nee, maar ik bedoel, dit is wat je nu doet, ondanks dat je nu aan het proberen bent om in de landelijke een plek te... Dat is nog steeds, dat doe je ook nog. Dus dat zijn al 3 verschillende jobs die je op dit moment hebt. Het leven is druk. Leven is druk. En die kids nog, en die podcast nog luisteren over de opvoeding. Nee, maar dat is natuurlijk wel zo van op het moment dat je dus nu zegt van ik zit nu in de provincie, dat plekje heb je verworven of doorgeschoven gekregen, of hoe je dat ook wilt noemen. Waar sta je dan voor? Want we gaan een beetje het linkje maken naar wat doet de PvdA nou allemaal in Limburg. Ja. Kom jij dan gewoon aan met ik heb gewoon 5 dingen wat ik heel belangrijk vind en dat gaan we nu vanuit de provincie veranderen? Of is het landelijk zegt tegen jou, deze 5 dingen mag jij gaan veranderen in Limburg? Nee, wat dat betreft vind ik het mooie aan de Partij van de Arbeid. Op iedere bestuurslaag beslissen de leden uiteindelijk wat de doelstellingen worden van een partij. En in dit geval is dat dus op Limburgse schaal. Dus dat betekent dat zeg maar de Limburgse koepel van de Partij van de Arbeid, die halen een groep mensen bij elkaar en die gaan dus met allemaal die afdelingen, met alle instanties praten om te kijken van waar wil de Partij van de Arbeid in de komende periode haar focus op leggen. En hoe gaan we dat uitwerken? En daar maken zij een verkiezingsprogramma voor. En als kandidaat, als je dat voor het eerst meemaakt, dan heb je zoiets van, dit is veel. En best complex, want wie had gedacht dat dit er allemaal zo uit zou zien? En dan heb je zelf nog 2 punten waar je vindt, dat vind ik ook belangrijk, dat er meer sociaal beleid komt en dat we in deze provincie niet alleen landbouw voor de grote boeren faciliteren, maar dat er ook voor die kleinere boeren juist ruimte komt. Of dat er minder intensieve veehouderij is. Dat soort dingen die neem je dan mee. Maar wat het echt inhoudt, daar kom je pas achter als je 1 ronde hebt meegelopen. Want dan heb je alles doorleefd. En de volgende verkiezing heb je niet alleen een mening over die paar dingen die je zelf meebrengt. Of die jouw afdeling misschien meebrengt. Maar dan heb je echt een completer beeld. En dat merkte ik toen ik in 2015 weer met die verkiezingen mee ging doen. Dan begin je te zien van oké, we hebben de afgelopen jaren hierop geïnvesteerd. Bijvoorbeeld op de grote campussen die we in Limburg hebben, economische campussen. We hebben veel geïnvesteerd in werkgelegenheid, aan onderwijs, hoger onderwijs, ook naar Venlo toe halen bijvoorbeeld. Om te zorgen dat er hier een hogere agrarische school is. Dat de Universiteit Maastricht zich gevestigd heeft in deze stad. En dat we die stappen die we daar nemen, dat we die doorbouwen. En aan de andere kant dat je ook ziet van oké, en waar schieten we dan door? Waar lopen we grote risico's? Is het normaal dat je 700 miljoen tekort hebt op alle infrastructuurprojecten? Of moeten we daar eens een keer serieus met elkaar een discussie over voeren? Dat maakt de meeste mensen buiten helemaal niks uit. Maar het is wel de praktijk waar je je als politicus toe moet verhouden. En dan leer je dus dat er
idealen zijn die je op grote lijnen met de samenleving deelt en waarop basis van mensen jou kiezen. Dus wij zijn voor meer natuur en voor schonere omgeving en voor meer sociaal beleid en minder individualisme. Nou, dat zijn de redenen waarom dat mensen op de Partij van de Arbeid stemmen. En dan verwachten ze tegelijkertijd van mij dat ik heel strak controleer of die snelweg die daar aangelegd wordt binnen de begroting past. Binnen de begroting past, zodat er ook uiteindelijk nog geld overblijft voor dat sociale beleid bijvoorbeeld. Ja, maar dat is dan wel een heel moeilijk speelveld om dat in de juiste balans te krijgen. Want daar word jij weer op afgerekend, hè? Jij als partij in dit geval, bij de volgende verkiezingen. En die verkiezingen kunnen of regionaal zijn, of provinciaal zijn, of landelijk zijn. Ja. En dan wordt gezegd, maar ja, hier wordt er niks gedaan, of hier wordt juist wel wat gedaan, en dan krijg je daar weer stemmen op. Ja, ik durf wel de stelling aan dat landelijke politiek de meeste invloed heeft op alle verkiezingen. Dus als jouw partij het in Den Haag goed doet, positief ervoor staat, dan heb je daar lokaal en provinciaal profijt van. En vice versa. Je wordt deels afgerekend op wat je gedaan hebt in de afgelopen 4 jaar, maar ik denk dat dat bij de provincie heel erg beperkt is. Die groep mensen, de meeste mensen stemmen op basis van idealen en gaan ervan uit dat de Partij van de Arbeid of GroenLinks of de SP of de VVD binnen diezelfde kaders handelt op provinciaal niveau dan op landelijk niveau. Lokaal kan dat nog wel wat verschillen, want dan zijn individuen er misschien iets bekender. Ja, dan is die stoeptegel toch nog verkeerd gelegd door die persoon heel specifiek. Ja. En dan is het... Dus het is, lokaal is het mogelijk om het verschil te maken als individu. Provinciaal is dat super moeilijk. Zelfs bij hele bekende provinciale politici is het nog moeilijk om door die trends van landelijke politiek heen te breken. En waar in de afgelopen jaren dat je dan in de provincie een plek hebt gehad, wat is dan een van de dingen waarvan je zegt, nou daar ben ik echt super trots op dat ik dat heb kunnen of meehelpen, mee creëren of uitvoeren. Of echt gewoon, daar is nu de eerste deuk ingeslagen, zeg maar, want dat is nu echt veranderd. Ja, voor mij zijn er twee dossiers die heel dichtbij liggen, waarvan ik zeg van nou oké, dat zijn er wel de punten waar ik gezien heb dat ik het verschil kan maken of dat je iets kunt realiseren of mogelijk kunt maken. En de eerste was in samenwerking met het CDA, gemeenteraadslid uit Venlo, Tom Verhaag. Langs de weg tussen Venlo en Velde waren meerdere aanrandingen geweest van meisjes. Dat is een onverlichte weg. Dat is heel onveilig. Dat bleek ook wel uit de incidenten die daar hadden plaatsgevonden. En hij had het in de gemeenteraad aan de orde gesteld. Maar het is een provinciale weg. En ik had dat in de provincie aan de orde gesteld. Maar de provincie zei ja, maar verlichting is een gemeentelijke taak. En de gemeente zei ja, maar het is een provinciale weg. Dus, En uiteindelijk zagen we dus dat er mensen slachtoffer werden van het niet handelen van de overheid. En ben ik heel blij dat wij in de provincie geld hebben vrij kunnen maken om iets te doen wat we normaal niet doen. Namelijk verlichting langs een provinciale weg neerzetten om sociale verkeersveiligheid te stimuleren. Dus niet het voorkomen van ongelukken, waar je normaal wel van zegt dat je daar iets aan kunt doen. Maar een weg verlichten, zodat er ook minder slachtoffers vallen door sociale omstandigheden. Want een aanranding is meer een sociale factor dan een aanrijding met een auto. Zeg maar. Ja. Dat was voor mij het eerste moment dat ik dacht van oké, zo kun je iets heel lokaals aanpakken, maar op provinciale schaal doe je dat dan wel meteen voor 10 andere wegen ook. Ja. Dus het was niet alleen het aanpakken van een weg hier in Venlo, maar voor mij was het dus, doordat ik mijn lokale issue in samenwerking met een andere partij oppak, kan ik in de hele provincie het verschil maken. En dat was voor mij het eerste moment dat ik dacht, dus op deze manier combineer je lokale problemen met regionale oplossingen. Dat was voor mij het eerste echte issue. En ja, het andere grote voorbeeld van mij is het grootste windmolenpark wat we hier in Venlo, het grootste windmolenpark van Limburg, wat hier in Venlo wordt aangelegd. Dat was een hele lastige beslissing, want ik kom uit Venlo. Ik ben een Venlo's provinciale statenlid. En als je bij jou in de omgeving een hele moeilijke beslissing gaat nemen, namelijk 9 windmolens van 220 meter neer gaat zetten, dan vinden mensen dat niet tof. Nee? Als dat bij hun in de achtertuin komt, dan voelen mensen zich daardoor geraakt. Sommige mensen worden onzeker gemaakt ook door
door verhalen van het zou ongezond voor je kunnen zijn. Je loopt veel risico. Het kan misschien wel negatieve geluidsstraling op je kinderen. Veel van die zaken kunnen worden ontkracht door de wetenschap. Maar dat hoeft niet te betekenen dat mensen het leuk vinden. En sommige mensen vinden het ook gewoon lelijk. Kan ik me iets bij voorstellen als je een hele grote paal in je tuin krijgt en je denkt, nou, waar heb ik dit aan verdiend? Dat je daarvoor gecompenseerd wil worden. En die druk werd op de lokale politici enorm verhoogd door de samenleving zelf. Want die omgeving, in dit geval rond de Poekend en Blerik, daarvoor duizenden mensen waren boos. Want zij wilden dit niet. En die druk werd precies op jou neergelegd. En ik kwam in het onfortuinlijke situatie terecht dat de Partij van de Arbeid de beslissende stem ging geven. Hey. En ik was fractievoorzitter van die club. Dus om heel veel redenen was het verhogen van die druk op ons in hun ogen opportun. En hier in Venlo had de Partij van de Arbeid verdeeld gestemd. Namelijk met 5 mensen tegen en met 2 mensen voor het windmolenpark. Dus het was ook niet zo dat de lokale afdeling mij in dit geval geholpen heeft. Nee, dat blijkt. En toen moest ik kiezen van, kies je voor idealen, duurzaamheid, een stap richting tegen klimaatverandering. Kies je voor die grote keuzes. Of wend je je naar dat lokale, naar die weerstand die je in je eigen omgeving voelt. En hoe ga je dat dan doen? En in mijn fractie waren we met z'n 4 en er waren er 2 voor en 2 tegen. Of althans, er hadden er 2 bezwaren en 2 waren voorstander. En dat was het eerste en het grootste moment voor mij, waarin ik en als fractievoorzitter en als politicus een compromis moest zien te vinden van oké, gaan we nu voor of tegen stemmen en waarom? Met welke argumentatie? En toen heb ik voor mezelf, want van de ene kant wilde ik de bewoners graag tevreden stellen. Aan de andere kant wilde ik heel graag mijn idealen verwezenlijken. En toen heb ik een lijst opgesteld van welke maatregelen zou ik kunnen aanbieden aan die bewoners, zodat we toch windmolens mogelijk kunnen maken. Dus hebben we gekozen voor coöperatieve windmolens, zodat er winst naar de regio, naar de omwonenden kan gaan. We hebben ervoor gekozen om die mensen op een zo ruimhartig mogelijke manier te compenseren. We hebben ervoor gezorgd dat de schade aan de natuur zo min mogelijk was. En dat alles bij elkaar zorgde ervoor dat wij voor die windmolens gestemd hebben. En dat was het meest intense proces wat ik in de politiek heb meegemaakt, inclusief scheldkanonades en boze, intimiderende mails. Maar wel een beslissing waar ik volledig achter kon staan. En daarna ook naar iedere burger, of je nou voor of tegen was, zonder enige gêne durf uit te leggen. Wij waren voor die windmolens, omdat wij deze compensatie hebben afgedwongen. En ik heb me de afgelopen 4 jaar ook continu ingezet om te zorgen dat die compensatie er ook komt. Dus we hebben deze week nog contact gehad met die omwonenden. Want het proces van een overheid die zegt dat ze iets gaat doen en het dan niet doet, mijn god, verschrikkelijk. En we vechten nog steeds met onze provinciale overheid om te zorgen dat die mensen ook de daadwerkelijke compensatie krijgen die ze verdienen. Dus het is een mooi bruggetje naar de landelijke, want de landelijke moet het dan gewoon even geregelen, neem ik aan. Die moeten gewoon een schatkistje opentrekken en zeggen van nou, hier is het gefixt en de rest komt later. Nee. Dit moet echt heel dit moet je provinciaal oplossen. De middelen moeten ook uit de provincie komen, want zij hebben ook de revenue van die windmolens naar zich toe gehaald. Wat voor mij belangrijk is dat we die spagaat waarin ik die inwoners zie zitten tussen een overheid die zegt dat ze iets gaan doen en om het dan ook daadwerkelijk te krijgen. Zij lopen tegen zo'n machine aan en op een gegeven moment ligt er een contract voor waar best wel vreemde clausules in zitten, waar je van zou kunnen zeggen, nou, dat klopt niet, dat moet anders. Maar omdat het apparaat inmiddels heeft besloten dat dit het gaat worden, is er geen verandering meer in te krijgen. Ja. En dat zien we nu bij de overheid op heel veel verschillende fronten. De Belastingdienst denkt dat er een uitstekend voorbeeld van is. Het staat nu eenmaal op papier, wij gaan dit dus niet meer veranderen. En dan moet je als politicus een hele lange adem hebben en heel veel toffe ondersteuners, ik kijk even naar Ron, die continu bereid zijn om energie te pompen in vragen stellen, om aan de bal te blijven. En wat ik heel erg waardeer aan een Renske Leijt of een Pieter Omtzigt bijvoorbeeld in de Tweede Kamer. Door blijven bijten, zelfs als de overheid je probeert te demotiveren, om toch voor de inwoners hun gelijk te krijgen. Ja, want dat is de slag die je dus nu eigenlijk probeert te gaan maken. Hè, als het dan om nationaal niveau gaat.
Je hebt hier in Limburg gezien wat de problemen zijn. Hè, waar je tegenaan loopt. En dat gaat echt op nationaal niveau echt nog wel groter zijn dan hier. En dan kom je met je Limburgse idealen, met de PvdA-idealen, kom je aan bij de kiezer en zegt, nou, ik heb een windmolenpark gebouwd. Ik weet dat niet iedereen ermee eens was, maar we hebben het wel voor elkaar gekregen. We staan voor een duurzamere samenleving. Hè. We willen tot we naar een schonere maatschappij kunnen gaan. Dus dit was even belangrijk om dit te kunnen doen, om weer de volgende stap te kunnen maken. Allemaal van dat soort dingen. En dan ga je dat dus in de Tweede Kamer, wil je dat gaan aanpakken. En dan denkt de Limburg, ja, maar dan ga je beslissen over een windmolenpark in Flevoland. Ja. Het zal me niet zoveel uitmaken. Moet ik dan op jou gaan stemmen? Terwijl, hoeveel kun jij doen vanuit Den Haag voor Limburg? Ik denk, heel eerlijk, ik denk dat Limburgse Kamerleden echt goud waard zijn voor onze provincie. En dan laat ik maar meteen een bruggetje naar de realiteit schakelen. Graag. Als ik zie hoe belangrijk het is dat ik in mijn provincie iemand heb die ons begrijpt en kent, in mijn geval op dit moment in Den Haag Ploemen, dat ik haar op kan bellen en kan zeggen, ik heb de Maaslijn, het is nog steeds niet geregeld, hoe gaan we dit nu oplossen? En die voelt dan dezelfde urgentie en die snapt mijn probleem. En dan meteen aan de slag gaat en tegen haar collega uit Groningen zegt, wij gaan de volgende keer een motie indienen om te zorgen dat de provincie dit niet allemaal zelf hoeft te betalen, maar dat het Rijk ook haar bijdrage levert. Dat kan alleen gebeuren, zulke stappen, en het gaat over miljoenen, tientallen miljoenen, voor de provincie Limburg, die alleen maar tot stand komen omdat er bij ons iemand zit met een Limburgse ingang, maar ook bij het CDA iemand zit als Mustafa, die in een coalitie zit, weet dat hij niet af mag wijken, dus niet zelf een motie in kan dienen om te zeggen, nou ja, we moeten echt afwijken van het coalitiestandpunt. Maar als de oppositie wel zo'n motie indient, dan wel zegt, ja, maar dan gaat het CDA wel mee. En dat kan alleen maar omdat er in Panningen ook een Limburgs Kamerlid zit die diezelfde urgentie voelt. En daarom is het zo belangrijk dat iedere partij ervoor zorgt dat je een goede regionale spreiding hebt. Of in ons geval een Limburger op de lijst heeft op een plek waarvan we denken, nou, daar moeten we voor kunnen gaan. En tegen alle Limburgers zeg ik, stem op een Limburger. Maakt me niet uit waar hij op de lijst staat, maar stem op die Limburger. Want we hebben elkaar nodig in de Tweede Kamer om te zorgen dat niet al het geld straks weer in Amsterdam geëindigd is. Mooi bruggetje met de podcast van gisteren, want daar kwamen we in principe ook weer op uit. Dat er toch wel veel in de Randstad zich afspeelt. En dat is ook heel logisch, want Den Haag ligt daar in de Randstad. Ja. En dan is de visie die je daar omheen bouwt natuurlijk, je vergelijkt dat daarmee. En je vergelijkt dat niet direct met andere provincies waar je wat minder aanwezig bent, behalve tijdens verkiezingstijd waar je dan een keertje langskomt op werkbezoek. Nou ja, de meeste Kamerleden wonen wel nog in de plaats van herkomst. Dat is altijd fijn. Dan hebben ze in ieder geval nog een beetje... Ja, maar dat is wel... Maar dat is natuurlijk... En dat is ook iets waar ze in Den Haag rekening mee moeten houden. Als jij van Groningen naar Den Haag moet komen, dat is een heel andere reistijd, om het maar zo te zeggen, dan als je van Gouda naar Den Haag toe moet. Want dan is de werk-privébalans misschien wel veel makkelijker te maken dan... Ja. Dus je moet als Tweede Kamer ook rekening houden met het feit dat er mensen zijn met een lange reistijd. De reden waarom dat ze bijvoorbeeld in Brussel niet op maandag om 9 uur beginnen, is omdat diegene die uit Bulgarije moet komen ook een langere aanrijdtijd heeft. Dus die moet ook om 9 uur raken. Nee, precies. Dus wat belangrijk is dat je rekening houdt met degene die van het verst moeten komen. En ik denk dat dat misschien zelfs voor de Partij van de Arbeid ook de filosofie is op de samenleving. Je moet altijd rekening houden met degene die de grootste stap nog moet maken. Als jij ouders hebt die heel liefhebbend zijn en die jou altijd steunen en helpen, dan is de uitgangspositie anders dan iemand die uit een gezin komt waar veel conflict is geweest, waarin je eigenlijk niet geholpen bent, waarin je ook geen netwerk hebt en dat je eigenlijk alle boontjes zelf moet doppen. En voor de Partij van de Arbeid is het dan van ongekend groot belang dat diegene die die kansen en dat netwerk niet heeft, toch de hulp van de samenleving heeft via onderwijs, via instanties, om dan toch uiteindelijk ook zelfs de Tweede Kamer in te kunnen of een mooie carrière in de muziek of in de bankensector voor mijn part. Dat is wel heel ingrijpend trouwens te krijgen. Is ook een belangrijke sector. Zeker. Er gaat miljarden in om op een of andere manier. Laten we even een bruggetje blijven maken, proberen tussen Limburg en Nederland. Hè? Ja.
je staat nu op die lijst. Je hebt laten zien in Limburg wat je kan. En dan krijg je vanuit het nationaal een aantal taken op je van oké, dit zouden we ook graag willen doorvoeren landelijk. En dan moet jij weer gaan vertalen naar Limburgse. Kan ik het zo een beetje goed doen? Wat zijn er nu de speerpunten voor jou? Die vanuit nationaal heel belangrijk zijn, maar wat dan regionaal vertaald wordt, provinciaal vertaald wordt. Ik denk dat een van de grote punten van de Partij van de Arbeid op dit moment om te zorgen dat gemeentes straks meer financiële lucht krijgen om bibliotheken, jeugdzorg, om zwembaden overeind te houden, publieke voorzieningen die nodig zijn om iedereen een kans te geven om fatsoenlijk te functioneren. Dus we zien de enorme tekorten op de jeugdzorg die heel veel gemeentes op dit moment treft. Uiteindelijk betekent dit gewoon dat er kinderen niet geholpen worden. Dat er juist in die groepen waar hulp het meest noodzakelijk is, dan heb je het over huiselijk geweld, dan heb je het over psychische problematiek. Daar moet hulp geboden kunnen worden door een gemeente. En we zien nu dat ze verstikt worden door het landelijke beleid zoals dat nu gevoerd wordt. Dat is iets waar de PvdA ook voor de Limburgse gemeentes en ook voor de Limburgse jeugd en hun ouders natuurlijk een enorme steun kan bieden. Een ander voorbeeld is natuurlijk de enorme investering in onderwijs. Dat is een generieke grote maatregel natuurlijk die we bij de Partij van de Arbeid omarmen. En ja, die gaat ook natuurlijk in Limburg zijn effect hebben. Dat zijn grote investeringen. En ja, hetzelfde zou voor infrastructuur, met name openbaar vervoer, gelden. Ja, die frustratie zit nog steeds bij jou. Ja, dat doet pijn hoor, die Maaslijn. Ja, ik ben 1,96 meter, dus ik had altijd 2 andere studenten in mijn oksels laten staan. En dat was voor hen misschien vervelender dan voor mij. Maar het stond stabiel, dat scheelt. Ja, het stond wel zeker stabiel. Dus die bereikbaarheid hier in de provincie, zowel die bereikbaarheid richting de rest van Nederland, maar ook richting de andere landen om ons heen, België, Duitsland, die moet zoveel beter. Want we willen naar een toekomst toe waarin reisbaar openbaar vervoer toegankelijk is voor iedereen, betaalbaar is voor iedereen. Zowel vanwege klimaatdoelstellingen als vanwege het feit dat je gewoon wil kunnen reizen op een gemakkelijke manier vanuit elk deel van Nederland. En niet alleen als je op Rotterdam Centraal of Amsterdam Centraal staat, omdat je lekker met een HSL ergens naartoe kunt jagen. Juist ook dat je vanuit Sittard of vanuit Kerkrade of vanuit Venlo ook die goede bereikbaarheid hebt. Want het is bijzonder dat je vanuit Kerkrade naar Aken zo'n enorme stap moet nemen, terwijl je vanuit Den Haag naar Parijs in een razend tempo kunt. Ja. Dat is heel bijzonder dat die grenzen daar niet geslecht lijken, terwijl dat tussen die grote steden wel zo is. En dan ga jij dat vanuit de PvdA hoog op de lijst zetten, want dat is voor hier belangrijk natuurlijk. Hè? Zeker. Dus dan ga je hier campagne voeren met, nou, als ik van jullie een plekje kan krijgen, dan is dat onder andere waar ik op in ga zetten, de Maaslijn. En dan zegt de helft van Limburg, ja, maar die Maaslijn, dat is Nijmegen tot aan Roermond. Ja. Ik woon daaronder, dus ja, ik weet niet wat ik ermee moet. Ja, daarom staat hele Aken namelijk ook op het programma, of de verbinding Maastricht-Luik. Goede verbindingen, dus de ene kant is de grensroute, zeg maar, van Roermond naar Nijmegen. Maar dat is natuurlijk ook het stukje Maastricht-Roermond is al verbonden. Dus daarmee kun je van Maastricht in één keer naar Nijmegen. En aan de andere kant is het dus die Duitse verbinding, of het nou via Düsseldorf of via Aken is, met Utrecht of Den Haag. Ja, dat zijn voor ons vitale vervoerslijnen. En als we ervoor kunnen zorgen dat je vanuit Zuid-Limburg of Noord-Limburg gemakkelijk verbonden bent met het enorm grote Ruhrgebied, waar zowel economisch als economisch, ik wil zeggen cultureel, voor veel Limburgers is dat ook zo natuurlijk, nog wel een achterland ligt. En van de andere kant ook om de Duitsers de kans te geven om zo snel mogelijk hier naartoe te komen, want wij genereren nog altijd veel inkomsten met de enorme hoeveelheid Duitsers die hier inkopen komen. In een regulier jaar sowieso van toepassing. Nu is inkopen doen sowieso een ding. Nee, daarom. Dus ik heb heel lang in de binnenstad van Roermond gewerkt. En daar werd juist gezegd van ja, leuk al die Duitsers, maar die komen op 2 plekken. Dat is het outlet en het retail. En die draaien zich weer om en die zijn weer weg. Die komen niet meer naar de binnenstad. Nou heb ik bij 2 bedrijven gewerkt die alle 2 niet meer bestaan. En dus daar ook gewoon last van hebben gehad tot daar
minder werd aangezogen. Inmiddels zie je dat de binnenstad van Roermond prachtig is aangepast. Die is mooi gemaakt. Hetzelfde geldt voor Venlo. Hetzelfde geldt voor Heerlen. Dat is ook aangepast natuurlijk nu met het nieuwe stationterrein. En zo zie je steeds meer steden zich wel echt verbouwen en gaan aanpassen naar de noodzaak eigenlijk. Hè? Naar de, hoe moet je het zeggen? Vraag en aanbod een betere plek krijgt. En daarvan is dan, ik zag jou in een filmpje voor een leegstaand pand staan in Zwalmen. Ja. Kijk Ron even aan. Waarom zou Zwalmen zijn gekozen? Dat wel weer die leegstand, die ervoor zorgt dat heel veel mensen hier juist denken, ja, maar leuk dat al die Duitsers of Belgen hierheen moeten komen, maar zullen we het niet gewoon dit eerst even ik denk dat die zaken heel goed hand in hand kunnen gaan, want met hoe meer kooptoeristen je hebt, hoe groter de kans dat de winkels vol zitten in die leegstaande panden. Dat neemt niet weg dat er een trend gaande is natuurlijk dat je minder commerciële ruimte nodig hebt als samenleving. En dat heeft te maken met onder andere het aanbod online natuurlijk, waarin veel mensen online shoppen en dus minder spenderen in het centrum. Afgelopen jaar heeft iedereen geleerd hoe je online iets kan kopen. Dus die spanning op dat centrum gaat nog veel meer ontstaan na deze coronacrisis natuurlijk. Iedereen weet nu, zelfs mijn oma weet hoe snel er iets bezorgd kan worden. In plaats van dat je even op de fiets naar het centrum van het dorp of de stad gaat. Dat brengt een nieuwe uitdaging met zich mee. Want aan de ene kant zagen we al een trend waarin meer beleving in het centrum eigenlijk een soort van tussensituatie creëerde. Tussen aan de ene kant willen mensen kopen en willen shoppen of fun shoppen. Maar ze willen ook vooral recreëren tegenwoordig. Waarin vroeger de kooptoerist uit Duitsland met name een functionele kooptoerist was. Dus die kwam voor koffie, die kwam voor blikjes cola en voor wat groenten en fruit. En nam dat in grote bulk hoeveelheden mee terug naar Duitsland. Ooit ontstaan als de Boetervaart, om hier goedkoop boter te kunnen scoren. Geschiedenis weer. Ja, dit is inderdaad een stukje geschiedenis. Maar inmiddels willen mensen recreëren en dat is meer dan om 9 uur 's ochtends een haring happen of een friet mayonaise eten, zoals de Duitsers dat vroeger deden. Wat ik erg enthousiast vond op zo'n vroege morgen. Maar dat is tegenwoordig. Willen mensen op een terrasje zitten, wil je meer kunnen recreëren. En dat centrum van die reguliere grensstad zal daaraan moeten worden aangepast. En dat betekent dat met name aan de randen van dat centrum veel commerciële ruimte zal moeten worden weggeschreven en liefst naar woningmarkt zou moeten worden omgekat. Want als we ergens een tekort aan hebben, is het fatsoenlijke en betaalbare woningen in het centrum. Ander speerpontje dat op de lijst stond, wat ik voorbij zag komen, woningen. Dus een mooie brug die je daar maakt. Ja. Persoonlijk voorbeeld. Ik ben alleenstaand, nog steeds mensen. En ik heb heel lang geleden, 11 jaar geleden, een woning gekocht. Ik had toen een vast contract. Dat vast contract sloeg dus helemaal nergens op. Bleek 1 jaar later. Maar dat maakt niet uit. Je hebt het huis. Ik heb het huis. Dus je klopt aan bij de bank. Je zegt, ik heb vast contract. Zij zeggen, goed, vast contract. Hier is geld. Ja. Daarna betaal je 10 jaar lang zonder enkele problemen. Zelfs zonder werk betaal je zonder enkele problemen je hypotheek. Dan zeg je, nou, ik ben nu eigenlijk in mijn leven dat ik eigenlijk wel op een andere manier zou willen leven. Hè? Mm-hmm. Ik heb andere wensen gekregen. Ik zou heel graag bijvoorbeeld een studio willen hebben. En een mooie ruimte of minder, whatever. Dus dat. En dan zeg ik van zijn de hypotheekvoorwaarden zijn veranderd. Hè. De rente zijn een kwart nog maar van wat er 10 jaar geleden werd gedaan. Dus als ik nu een duurder pand koop, betaal ik nog steeds minder. Klopt. En de hypotheekverstrekker zegt, ja, maar jij hebt geen vast contract. Jij hebt geen partner. Jij gaat niet betalen. Ik zeg maar, ik heb 10 jaar laten zien dat ik kan betalen. Zelfs met het hogere bedrag dan dat ik nu nodig heb. En die zegt, dikke vinger, je kunt een andere kant op gaan kijken, maar ik ga je niet meer helpen. Ja. Oké, dus mijn enige oplossing is nu thuis een aanpassing gaan maken aan mijn woning. Zelf betalen. Nou, was dat in verband met mijn overlijden, was dat mogelijk geworden door een erfenis. En ik krijg nu een vele lagere maandlast. Waardoor mijn woning nog geen €300 kost per maand. Ik heb een huis, mensen. Maar echt, ik heb een huis voor €300. En dan wordt er gezegd, ja, er is te weinig woningmarkt. Voor mijn gevoel is het dan, ja, volgens mij is het niet te weinig woningmarkt. Er is gewoon volgens mij een verkeerde verdeling in hoe kunnen die woningen aan de juiste mensen verdelen voor een juiste prijs.
Ik denk dat je 2 punten aansnijdt die allebei kloppen. Of in ieder geval eentje die klopt en de andere Misschien weet je die wat duiding behoeft. En dat eerste punt wat jij stelt, en dat is een enorm kromme situatie die we in Nederland hebben, waarin mensen al jarenlang een bepaald bedrag kunnen betalen om de hypotheek te betalen of om de huur te betalen. Wat ook een interessante situatie is. Want ik ken mensen die kunnen wel €1000 huur betalen, maar als je ze vraagt of als je de bank vraagt of ze €700 hypotheek kunnen betalen, dan is het antwoord nee. En dat is een scheve situatie die alleen maar gevoed wordt door het feit dat er enorme schaarste is aan koopwoningen. Waardoor die mensen op de vrije markt moeten gaan huren. En daardoor steeds hogere huren moeten gaan betalen. Wat het weer aantrekkelijk maakt voor investeerders. Om panden te kopen die mensen anders zelf zouden hebben gekocht. Om hen dan daar weer hogere huren voor te vragen. Dus we jagen elkaar in een enorme cirkel. En we kunnen niet doorgroeien. Want dat wordt weer tegengehouden. En wat je dus krijgt zijn dat mensen zoals de Prins Bernhard junior... die 500 panden in de Amsterdamse binnenstad heeft, dat die kan cashen op basis van het feit dat wij een soort van woningnood hebben. En daar gewoon enorm profijt uit kan trekken. Terwijl het natuurlijk bedoeld is, wonen moet een basisrecht zijn. En de toegang tot een koopwoning moet zoveel mogelijk worden gefaciliteerd. En dat betekent dat we extra belasting moeten introduceren voor de Prins Bernhard van deze wereld. Of huisjesmelkers die hier 4 arbeidsmigranten per of 6 arbeidsmigranten per appartement huisvesten. Ja. Dat is een maatregel die je moet nemen, zodat er voor mensen zoals jou weer ruimte komt om enerzijds te kunnen kopen. En de banken zullen die flexibilisering van hun eisen moeten aan kunnen passen. En daar hebben ze ook de nationale overheid bij nodig. Ja, het is natuurlijk ook een lastig... is die van mij? Ja. Dat meen je niet. Ja, want hij staat namelijk op stil. Ja, hij trilt toch een beetje, die telefoon. Hij staat echt serieus op stil, dus ik heb ook geen idee hoe dat dan weer kan. Dat is wel knap, mensen. iPhones, nee, je moet je niet aan beginnen. Wel zeker doen. Ja. Allemaal aan beginnen. Nee, maar het is natuurlijk wel inderdaad die visuele cirkel waar we nu eigenlijk in zitten. Om dat te doorbreken is natuurlijk ongelooflijk lastig. En ik maakte net het grapje van, ja, we hebben volgens mij genoeg woningen. Alleen, we kunnen niet doorgroeien, waardoor dus die beginwoning voor die starter niet vrij gaat komen. Waardoor we weer woningen nodig hebben om die starters weer te faciliteren. Nou, ik denk dat die tweeledig is, die situatie. Je hebt enerzijds een groep mensen die nu dus extra huizen koopt. En dat is eigenlijk een situatie die je wil beperken. De enige club die ik eigenlijk vind dat vanzelfsprekend heel veel panden zou moeten kunnen hebben, zijn woningbouwcorporaties die sociale huur mogelijk maken voor mensen met een laag inkomen. Maar het feit dat ik mensen ken die zijn gewoon ambtenaar of die zijn teamleider bij een willekeurig bedrijf, die een tweede pand kopen om dat weer te gaan verhuren. Ja, dat kan en moet niet de bedoeling zijn natuurlijk. Nee, maar dit is geld verdienen en dat wordt gestimuleerd, want ja, daar kun je weer dat mee doen of dan kun je dit weer mee binnenhalen. Terwijl je eigenlijk zegt, ja, maar die woning is gewoon nodig. Dat moet vrijkomen, dat is wel belangrijk. Maar daarom moet je bij de komende verkiezingen ook stemmen op partijen zoals de Partij van de Arbeid of GroenLinks of de SP. En niet op de VVD's en D66's van deze wereld die zeggen van ja, nou, het is toch allemaal wel lekker die liberale situatie hier waarin iedereen veel geld kan verdienen over de rug van mensen die eigenlijk geen kant uit kunnen. Ja, ik denk dat de pijlers natuurlijk die daarin zegt, hè, dus de woningnood, in ieder geval de herstructurering van de woningmarkt vooral eigenlijk. Ja. Aan de andere kant gaat het natuurlijk ook een stukje over hoe verdienen we geld. Ja, niet iedereen kan dat op minimum salaris blijkbaar doen. Nee. Dus dat is een van de eerste punten die ik bij jullie in het verkiezingsprogramma als werk en toch echt meer minimumloon. Ja, een minimumloon van €14. Ja. Dan krijg je ook weer de mogelijke financiële ruimte om weer te kunnen investeren in je woning, ook weer te kunnen leven, ook weer te kunnen doen. Je wil iedereen de kans gunnen om of een huis te huren of een huis te kopen, wat de eigen voorkeur is. En daarvoor is het belangrijk dat inderdaad die investeerders niet de hele markt blokkeren om daar geld uit te zuigen. En aan de andere kant dat we die corporaties die dan die goedkope huur moeten mogelijk maken. Want er is altijd een groep in de samenleving die geen huis zal kunnen kopen. En die moeten we juist de kans geven om een fatsoenlijk
prettig leefbaar huis te hebben tegen een betaalbare prijs. Ja, ik kijk heel even naar de grote baas aan tafel. Mag ik nog 7,5 minuut? Ja. Kijk. Ja, want dan maken we nog één topic die we dan kunnen aanstippen. En dan hebben we denk ik ook wel de grootste, belangrijkste issues natuurlijk gehad. Hè. We hebben de Maaslijn al gehad, we hebben de woning al gehad. We hebben een stukje over onderwijs gehad. En wat er nog meer ter sprake is gekomen, of aan tafel is gekomen. Dus hetgene wat natuurlijk, wat jouw drijfveer altijd is geweest, is op dat podium staan. Cultuursector. Yes, ik had een bruggetje. Jazeker, heel goed. Mensen willen ook een keer uit dat huis. Uit dat hele dure of hele goedkope huis. Ja, laten we weer even niet over het nu hebben. Maar je wilt ook naar buiten, je wilt cultuur beleven. Hè? Je noemde eigenlijk net al die winkels die verdwijnen uit de binnenstad. Die worden steeds vaker op een andere manier ingevuld. Wat ook weer een beleving is. Kun je ook weer onder cultuur soms scharen. Maar de PvdA heeft natuurlijk de afgelopen jaren altijd wel gestreden voor een betere cultuursector. Ja, absoluut. Alleen het is eigenlijk nog steeds niet een urgent gedeelte geworden binnen de Tweede Kamer, want er is vaak op bezuinigd. Ja, 10 jaar VVD helpt niemand natuurlijk. Nee, dus hoe zou het dan nu anders kunnen raken? Wat zijn er nu in jullie partij, in jullie opzet, andere ideeën gekomen dan 10 jaar bijvoorbeeld geleden? Of is er eigenlijk gewoon wat meer zo van, oké, dit blijft gewoon een streefpunt en het blijft nog steeds dezelfde opzet? Nou, ik denk dat voor de Partij van de Arbeid, zeker in deze periode en ook voor mij persoonlijk, regionale spreiding bijvoorbeeld van cultuurgelden een enorm prominent punt is. Die ruzie heb ik in de provincie Limburg al een keer gevoerd, omdat ik kan signaleren dat wat is het, 85% of 90% van het geld naar Zuid-Limburg gaat en de rest naar Noord en Midden. Ik werk in Zuid. Ja, daarom. Dus we financieren jou onder andere. Dat neemt niet weg dat verdeling eerlijker moet. Om te zorgen dat je juist in allemaal die andere steden ook de kans krijgt voor bloeiende cultuur. En een culturele sector die van enige substantie is. En hetzelfde zien we in Nederland. Want als je kijkt naar waar de Rijksmusea liggen, dan moet je tot de conclusie komen dat er onder de rivieren 0 liggen. Gewoon 0 Rijksmusea. Heel pijnlijk. Dat is echt een hele gênante situatie. En ik weet dat we nu langzamerhand manoeuvreren naar een situatie dat je minimaal 1 Rijksmuseum per provincie moet gaan krijgen. Maar dat je zo lang hebt toegestaan dat er miljoenen en miljoenen naar de infrastructuur in met name de Randstad wordt gesluist. Om daar de culturele sector te laten bloeien en groeien en extra aan te jagen. Waardoor je dus de situatie creëert dat mensen die hier wonen en iets willen met cultuur, die moeten wel naar de Randstad om daar te gaan werken. Want daar worden de investeringen gedaan. Hetzelfde geldt voor mensen in Midden-Limburg die dan in Zuid-Limburg moeten gaan werken. Om daar in de culturele sector aan de slag te kunnen. Omdat hier gewoon minder middelen zijn. Ja, nou ja, dat is wel een situatie die we veel zien voorkomen. Nou ja, op mijn lijst toen ik ging studeren stond dat ik heel graag bij Grenswerk wilde werken. Dat is nog steeds een plek waar ik me echt wel thuis voel. Daar ben ik ook vrijwilliger als fotograaf, maar in een iets breder spectrum. Poppodium Volt was een plek en Parkstad Limburg Theater. Dat waren echt de 3 dingen waarvan ik denk in mijn hoofd, daar past ik heel goed bij. Nou, op 1 plek ben ik aan het werk. Bij een ander was ik aangenomen en heb ik het af laten ketsen, omdat ik dit werk op dit moment door wilde zetten. En de andere heb ik nooit op gesolliciteerd. Dus er zijn natuurlijk wel, inderdaad, als je kijkt naar de culturele sector in Limburg. Ik heb al heel vaak uitgesproken, en dat is ook een van mijn drijfveren daar gewoon in. Ik wil dat Limburg beter wordt, want we worden genegeerd. Er komen hier bands uit Limburg die vertrekken naar wat je zegt, naar de Randstad toe. Want daar kunnen ze een betere positie krijgen. Nou, De Wolf is daar een voorbeeld van. Dat is echt geen Limburgse band meer. Dat is een Utrechtse band geworden. Zeker, ja. Dat is heel jammer. Maar vandaag even een shameless plug. Is de nieuwe plaat van Epica uitgekomen. Dat is gewoon een Limburgse band, mensen. Ja. Die komen van hier. En schaalgrootte is wel iets groter dan Limburg en omgeving. Ja. Gelukkig wel. Ook voor hun, want dat geeft toch iets meer revenue. Maar het wordt helemaal niet mee trots. Dat is er niet. Dat is gewoon, dat wordt genegeerd. Dat wordt zelfs in de media. Nu hebben we natuurlijk Nina Bokke bij Alleen zitten. Yes. Die daar in ieder geval een item over maakt. Maar daarvoor was het gewoon stilte. Terwijl ik denk van ja, op het moment dat wij niet met een paar vlaggendragers gaan uiten dat dit ook wel echt Limburgs trots is, dat je ook in Limburg muziek kan maken. Ja, maar ik denk dat we daar, dat werkt 2 kanten uit. Enerzijds zul je als Limburg deze nieuwe generatie muzikanten moeten omarmen.
Een nieuwe generatie is dan nog even de vraag of je deze doelgroep nog nieuwe muziek... nieuwe muziek nee. Mark is ook gewoon oud. Sorry Mark, maar dat weet je. Nee, maar mijn punt is... en het vergt van de muzikant zelf dat hij ook enige verbondenheid voelt met de regio. Dus, ja, maar als je bijna weggestuurd wordt naar een andere plek, want daar is het wel te doen. Ja, daarom. Dus het is heel moeilijk om je verbonden te voelen met de plek die geen geld uittrekt voor jou om jouw passie en jouw talent te kunnen uitoefenen. En juist daarom zou je moeten zeggen van we investeren hier in deze regio en dat is op provinciale schaal moet je dan een goede spreiding hebben. En op nationale schaal ook. En daar ontbreekt het aan. En het goede of het slechte nieuws is dat dat niet alleen op cultuurgebied gebeurt, maar ongeveer op iedere sector. Dus, maar zonder dat we daar een Calimero-petje van op gaan zetten. Er zijn kansen om dat te veranderen. En een grootste kans daarvoor is als mensen op een Limburgse kandidaat stemmen bij de Tweede Kamerverkiezingen. Ongeacht je politieke partij. Ja, je had net wel een politieke advies gegeven. Ergens tussen het neus en lippen door. Goed, dat er bepaalde partijen het zal niemand verbazen dat ik als Partij van de Arbeid lid geen enthousiasme voel bij het verkiezingsprogramma van de VVD op dit moment. Nee, maar dat hebben we natuurlijk ook gezien. Dat is natuurlijk een van de redenen de afgelopen 10 jaar dat er dus opeens de aanstekens minder culturele subsidies zijn, minder mogelijkheden zijn, waardoor de cultuursector wel echt is aangetast geworden. En dus ook minder mogelijk is om aan de provincie weer geld uit te geven om die regionale spreiding weer nog beter te faciliteren. Want ja, hetzelfde zie je bij die kortingen die op gemeentes en de tekorten die er in gemeentes zijn op dit moment op het gebied van financiën. Die poppodia die jij noemt, worden gemeentelijk gefinancierd, grotendeels. Godzijdank wel, want anders had je geen werk. Nee, maar het punt is, doordat die begrotingen van die gemeentes zo onder druk staan en dat zij daar moeten kiezen, goede jeugdzorg of een poppodium. Ja, dat zijn genadeloze keuzes die je dan moet maken. En juist op dat moment vind ik dat de PvdA ook echt de juiste koers inzet door te zeggen... En dat kan niet de keuze zijn die wij bij gemeentes neerleggen. Het kan niet zo zijn dat we zeggen... nu moet je kiezen tussen goede psychische gezondheidszorg... of het tegengaan van huiselijk geweld... of een fatsoenlijke culturele sector. Dat zijn niet de keuzes die wij voor moeten leggen. Uiteraard moeten ze hun eigen keuzes maken... hoeveel groen onderhoud en waar je je stoeptegel neerlegt... en of je dat iets luxer of minder luxe doet. Dat zijn keuzes die zij zelf moeten maken. Maar we moeten ze voldoende kansen en keuzemogelijkheden geven... en met name ook om die lokale cultuur, of die nu popcultuur is in een poppodium, of je harmonie en fanfare, of muziekonderwijs op een basisschool. Allemaal zeer wezenlijke onderdelen van een totale cultuur, of een van onze medewerkers noemde dat ooit de culturele humuslaag van... Humuslagen, dat zijn hele interessante lagen geworden de afgelopen paar jaar. Ik weet ook niet waarom. Maar, Dus, maar dat je die voedingsbodem ook in iedere stad en ieder dorp mogelijk maakt. Ik denk dat we hem hierop gaan afronden. Zeker. Want we hebben van allerlei goede dingen besproken, denk ik. Ik denk dat mensen in ieder geval een stukje meer geïnformeerd zijn dan aan het begin van deze podcast. En dat was natuurlijk de insteek, zoals ik in het begin al vertelde. 15, 16, 17 maart. Zeker. Kun je stemmen. Daar heb je een stempas voor binnengekregen, of die krijg je nu ongeveer. Ja. Ik heb hem al binnen afgelopen week, dus het zal wel ongeveer vorige week, deze week en komende week zijn dat je hem binnen hebt. Check dus even gewoon je brievenbus, want die krijg je natuurlijk per post nog. En kijk even waar je kan stemmen, want bij mij stond dat er niet op. Er stond gewoon de gemeente en dan kun je zelf uitzoeken waar dat eigenlijk kan. Dus ik weet niet als dat gemeentelijk afhankelijk is of zo, tot niet is doorgegeven. Maar ga even kijken waar je dat kan doen. Je hebt dus 3 dagen de tijd ten opzichte van de normale verkiezing, wat maar 1 dag is. Nu heb je er 3 dagen de tijd voor. Check gewoon wanneer je kan, wanneer je je prettig voelt, wanneer je veilig voelt om dat ook te doen. Want je hoeft niet met angst te gaan stemmen. Je mag stemmen. Doe dat vooral. Gebruik je stem daarvoor. Zeker. En als je te bang bent, als je een kwetsbare positie hebt of wat dan ook, machtig je vrouw, je tante, je oma, je buurvrouw om namens jou te gaan stemmen. Want dat kan ook natuurlijk. Ja, zeker. En het is niet dat je daardoor en ik had het gisteren wel het woord gevonden, maar je stem geheim daarmee schaadt. Nee, als je iemand gewoon vertrouwt, dan is dat allemaal geen issue. Het is niet dat je een random persoon op de markt aanspreekt, want dan moet je sowieso niet te veel nu doen. Een stempas geeft en zegt van, nou, ik wil dat je daarop stemt, want dan weet je niet waar het belandt. Gewoon iemand die je vertrouwt uit je omgeving. Geef aan, dit is wat ik wil. Hier is mijn stempas. Vul hem even goed in, want anders is het systeem ongeldig. Dat is natuurlijk onhandig. En dan telt je stem mee. Zeker. En ergens aan het eind van de nacht in 17 maart weten we wat de eerste resultaten zijn. Ja.
2 dagen later weten we of de voorkeurstemmen voldoende waren om mij naar de Tweede Kamer te krijgen. Ja, dus zoals Jasper al zegt, doe stemmen op iemand uit je eigen provincie. Absoluut. En als je nou deze podcast luistert buiten Limburg, wat zeker kan. Stem toch op een Limburger. Stem toch op een Limburger. Dat helpt, ja. Hey, dankjewel voor je tijd. Dankjewel dat we hier mochten zitten in het prachtige Venlo. Het is nog steeds lekker warm buiten. Nog steeds lekker zeker. Ja. Ja, nou, mensen, geniet in ieder geval een beetje ervan. Je hebt vrijheid om gewoon naar buiten te gaan. Om gewoon even te genieten van de zon. Doe dat alleen niet in hele grote groepen mensen. Ja, zeker. Geniet van het weer en de buitenlucht. En dan tot de volgende Shark Talk. Doei!